Ziet ze wat de timing, hè? Ja, daar zijn we van. 7 uur. We gaan los met deze finale. Het is de NWM-finale 2021. Goeiejoen, van harte welkom vanuit een stralend het Heidenskip. En dat is toch wel een iets wonderlijke, want het had natuurlijk een buige dijwest. Maar we kennen los op de 31ste editie van de NWM in het Heidenskip. Ja, dit wordt voor de 32e keer organiseren. Maar ja, bekend vliegen hier, Koert, spietig nog, net teruggaan. Maar nou wel, alles in het teken van het thema Tokio. Zelfs alles te meiden bij die mooie Olympische Spelen. Maar hier dan toch de Nederlandse veerliep-manifestatie. De wedstrijd die voor elke een die het een keer liepen wil tagonkelijk is. Werd mensen haar dan plaatsen kennen via voorrondes. En waarvan we nou het toetje, de crème de la crème, van Jonne in acties joggen in de finale. Ja, Hendrik Murk-Haanstra, de best in het verliezen heel vaak speaker geweest. Hoe vaak heeft de NWM verslaan? Dat is een moeilijke vraag, maar ik denk een keer als 50, 16 jaar inderdaad. Dus, ja. Nou, dus together met mij, Freek Wijma, namens Omroep Friesland voor de livestream. Wij zullen dus best doen om deze wedstrijd zo goed mogelijk bij jou thuis te krijgen. De omstandigheden zitten geweldig mee. De wien die er is, gaat de leppers in de reg. En we beginnen met de categorieën famkes, jongens en senioren. De eerste lepper in het zon komt joggen, dat weer Thomas van der Goot. Hij biedt het spits aan bij de jongens. Ja, als je 2 keer te water gaat, dan ben je sowieso niet door. En eerst zeggen we bij de famkes Fimke van de Haring. Ja, die had ik de primeur van de eerste wiersprong. Ja, die bedaart het in het water, van mij ben ik nooit in de lucht. Het stekkertje ziet er net helemaal goed. Het is altijd er even pielen. Maar het komt al heel goed, beste meisjes. Dus Fimke als eerste, kopje onder. Ik dat is vierlippen. En bij de senioren Sander van Vliet. De drompel om de finale te hellen bij de senioren wie het 18 meter. Nou is het zo dat er minimaal 16 man in de finale moeten. En Sander van Vliet hier genau gewoon Santje, 96. Er zijn 15 mensen die door de 18 meter gongen. En eentje dus net. En dan zullen ze naar de heegste centimeter springen. En dat weer dus deze Sander van Vliet. Die begint met een wiersprong. Ja, er zijn voor alle categorieën drompels. Ja. Want hoe zit het bij de junioren? Wat moeten die hellen om finalist te worden? De junioren moesten centimeter springen. De jongens minimaal 16 meter. De famkes 13 meter. En de vrouwen 14 meter om de finales te hellen. Dan ben je sowieso plaats. En dan hebben ze bij de NWM-commissie wel de regel. Er is een minimum van 8 famkes, 8 vrouwen, 8 jongens en 8 junioren. Dus binnen bijvoorbeeld maar 6 die de drompel springen, wordt dat omgevuld met de heegste meesten daaronder. En dat is bij de senioren dus, gaat het om 16 deelnemers in de finale. En dan moeten die 18 meter springen, gebeurt dat net, wordt het omgevuld met de heegste centimeter springen. En dat weer dus deze Sander van Vliet. Ja, en er is nog een gedachte, want als die drempel halen wordt, dan ga je recht op die finale. Ja. En dat kan ook een luxe probleem veroorzaken, want dat we even naar de categorie vrouwjes joggen. Hoeveel deelnemers hebben we daar? Ja, daar hebben we 13 deelnemers, Frederik. Dat weer dus, ja, je zit eigenlijk net de bedoeling, want je wordt dan een beetje op die 8 uitkomen. Ik om die wedstrijd wat gelijkmatig te verdelen. Lisse van de Knaap. Die giet wat uit koers. Maar daar hebben we dus straks bij de vrouwen ja, wel een probleem. Nou is het was dat nooit 2 voorrondes wordt het boel als het ware halveerd. En bij de vrouwen wordt het meer dan halveerd, want dan gaan er maar 4 trot, dus nog 2 keer springen mooi. Hè? Ja. Tenminste, ik heb... Het streven is, in het geval van de senioren, daar ben 16. Na 2 sprongen gaan de beste 8 terug voor nog 2 sprongen. En de onderste 8 vallen dan uit. Bij alle orenklassen, waar in principe 8 deelnemers binnen, valt de held ook al. Dus dan gaan er 4 terug voor nog 2 extra sprongen voor de haardprijs. Ja. En dat geldt ook voor de dames. Dus dan na de eerste ronde valt er een heel boos aan. Klopt. Nou, Sjurres. Daar hebben we Bouke de Jong. En die ziet al aardig 23 stok. Je hebt helaas wel een eindje uit koers. Ja. Maar zet wel voorlopig de eerste afstand aan de del. Hier zullen we Wessel Schenk hier van de deelnemers van de Polstakbond Holland.
15 meter. Want ik Delhi hebben ze natuurlijk en bij zijn Nederlandse viermanifestatie, maar joh, ik als het ware ongetraind om uit, want het gaat dus om de springen van de limieten. Via 12 voorrondes kan je dan plaatsen voor deze finale. Het is dus ja, wat dat betreft een soort van iepen Nederlands kampioenschap. Dan zou je zeggen, waarom nemen ze het dan net? Iepen Nederlands kampioenschap. Dat mocht in 1989 absoluut net van de meesten die er ook gongen. En toen hebben ze hier in het Heidenskip bedacht, dan nemen we het de Nederlandse viermanifestatie. Dat mocht wel. En hier zullen we een van uw kanon, Hanneke Westert. Ja. En ja, Hanneke Westert, ja, dat is iemand... mooi dreiging. Is de dame in vorm op stuit. Vele sprongen met dreiging. Verbeteren haar persoonlijke record al een paar keer deze weekend. En dat stiert intussen al op 1560. Is iemand met de sprongen met Maar dreiging. nou stiert de En stok als hij dat justjes niet te kan, vier. Dan gaat Hanneke Klopt. Westert ver. En had ze Alleen, nog ja, we hebben in ieder geval gehad dat één ze sprong te te goeden vaak, om waren ja, die top in de 4 baan. binnen te springen vanzelfs. Want dat is het eerste doel. Eerst bij de beste 4 blijven om vervolgens in de resterende 2 sprongen te zien om die titel binnen te harken. Ja, dat is vaak de tactiek. Stel dat je in de eerste sprong de sprong van je leven maakt, dat is natuurlijk helemaal mooi. Want ja, die neemt je gewoon mooi. Hè? Net zoals nou die 12 voorrondes weer op 0 begint. Alles bloed steen. Maar de eerste 2 rondes, dat is dus vooral inderdaad overleven. En dan gaan wij er vanuit dat na die eerste 2 rondes de wedstrijd helemaal losbarst als het ware. Jan Teerde Nauta, hij won ook al 2 wedstrijden Frederik dit seizoen. Ja. Hier in Friesland, dus daar is niks mis mee. Hartstikke leuk. Vlakbij Ansje van der Wal daar. Plaatsen zich vanmiddag toch echt vrij makkelijk. En, Bij 18 meter 15, beetje sprong op safe. Ja, zoals ze netjes in de kwalificatie de drompel helje, dan ben je niet feitelijk klaar. Dan hoef je net 2-3 keer te springen. Nee. Maar dan kun je beter de krachten sparren. En wat komt eruit? Scheur. Oh, dit shot er mooi Ja. uit, hè, van Jan Teren nou. Dat er een beetje rug horen kan. Ja, dat, Gaat nou wel wat uit koers, maar ik denk dat dit toch wel een aardig begin is voor deze jonge man uit Driels. ja, het aardige in de gaten in ieder geval met de stok steen met ik voorzien 2e poging. Kreeg begin, zeker. Net eerst zeker qua afstand, maar wel qua om er ja, op voor te borduren, zullen we maar zeggen. Brengt dus bij Inger Haanstra. Die springt hier natuurlijk een thuiswedstrijd. En die bekeert heel goed, hè? Precies. Sjurres Ja. wordt oer de lijn hinnen en 4 uit de vierste om het nota. Ja. Dan begin je toch noffelijk om dit NWM in eigen dorp. Mooi rugtik. Dus Ik net hoe belangrijk. En een hele creëze sprong. Van Inger Haanstra. Goed gedaan. Jelte Volkertsma. Zit ook goed in de stok. Beetje ziet erop. Mooi recht en ook direct Maar wel daar voor het oer het balsje hinnen. Dus in elk geval verder als die 14-74 van Wessel Schenk. Nou Jelte, daar kom je dichtbij in de buurt. En Jelte Volkertsma had een PR steen van 1582. Nou, die gaat al aardig aan die kant uit. Ja, hij heeft helemaal gelijk Dus hoor. ik Jelte, die kan zeggen dat er een noffelijk begint hier in het Heidenskip. Inger Haanstra 14:01. De eerste 4 meter bij de Famkes is een feit, want Inger Haanstra iepunt bij 14 meter en 1 centimeter. Jelte Volkertsma springt 16,35 meter. Dan is dat een PR of niet, Johannes? 16 meter 34 noteren we voor Jelte Volkertsma. En dan is het eerste persoonlijke record al een feit. 82. En nu dus 16,35. En daarmee pakt hij brutaal de leiding in de groep, jongens. Ja, het leuke is altijd dat ze hier bij de Nederlandse viermanifestatie ik altijd een mooi plexiglas trijenhoekje heb van meesten die dat het nog in de eerste voorronde weer van mensen in de 2e of in de finale. Als je een PS springen krijg je dat sowieso maar in huis. En dat wordt goed is, live als het ware, wordt dan jouw afstand dat ik naar hier ingraveerd. Dus je krijgt een leuke onteken mooi dat je in ieder geval voor jezelf je beste afstand eer sprongen hebt tot Triangel van de NWM. En Ja. dat is een prijs die elke lepper wil graag hebben. Ter frustratie van bijvoorbeeld Jacco de Groot. Want ja, als je een PR hebt van 22 meter, dan is het moeilijk om je PR te verbeteren. Precies. Dus Jacco de Groot die had alles al won, maar behalve dat mooie NWM-triangeltje. Ja.
Susanne Mulder bij de Famkes. Ik in uit Kamp Holland. Zet een redelijk afstandje deel, maar gang wat te vlug naar de andere kant. De afstand van jou tegen de Nauta hebben wij hier op een computer gekregen dat het een weertsprong weer, maar die... Boetende sector. Oh, BS. ja, excuus, dat staat er. En dat betekent dat er net opmetten wordt. En datzelfde geldt van Bouke de Jong. En dan kun je ze uit dit eegpunt wel redelijk oergaan, maar toch te vier uit koers dat ze te vier naast de schools deel komen. En dan wordt de sprong net opmetten. Nee. BS buiten de sector. En dus geen afstand voor Bouke de Jong en Jan Teer de Nota. Cornelis de Bruin, 14 meter. Ja, dat is een van de facetten van het speeltje bij het vierlap die het heel belangrijk is. Zo rjocht mogelijk landen voor de schons. Hoe meer als je uit koers gaat, hoe meer dat er in feite dus ik van de afstand aangaat. Het is net alleen nog droegspringen, het is ook rjocht springen. Dan heb je het mooiste resultaat. Speaker Johannes Haastra die vertelt een leuk weetje. 2000 zoon, dat is toch al een mooi skof gelien. Toen was Isbrand Galië, maar hier de NFM kampioen. De man op een grote batten. Nog steeds een van de heidenskipster kanonnen om zo maar te zeggen. Oneerbiedig zijn, onkruid vergaat niet. Maar bij alle respect, deze knaap die bloedt gewoon. Ja, elke keer maar weer houdt er zichzelf uitstekend in conditie, in vorm. En doet er gewoon weer prima mooi bij de crème de la crème in het vierjaarplan. En ik Joen, ja, kan hij samen weer tekeer gaan. Vanmiddag hier ik nog een 8,26 meter richting deze finale. Prima onderin, lekker in die polstok en dit shut er goed uit. Maar dan op het laatste moment. Ja, wat een dreiging. Ja. En dat had er dit seizoen al een paar keer gewoon. Dat het correct net is, maar hij had in elk geval nog één sprong te worden. Dat klopt wel en dat is dus zorgen dat we bij de eerste wedstrijd en op de middelste batten bij de jongens niet krijgt, wie het Miguel Sielstra, die het mij 15,98 meter voorlopig een keurig tweede plak staat en dat net alleen nog, hij leert een persoonlijk record. Dus het tweede NFM-triangeltje is al verzinnen hier. Ja, nee, dat gaat in ieder geval mooi. En het jou te komen dat deze leppers van hunzelf in ieder geval fantastisch presteren. Het zijn misschien net meteen hun de NFM-titel opleveren. Die beginnen de meeste met de jongens vanuit dat we een eindje verder moeten. Maar voor hunzelf natuurlijk, voor zoveel jelte als Michel is binnen dat natuurlijk hele mooie, Michiel moet ik zeggen, binnen dat hele mooie resultaten. Ja. Ik heb nog even melden, niet correct dat bij de Famkes Susanne Mulder namens de Polsbond Holland op tredje 48 kwam en daar voorlopig op het tweede plakje stiert achter Inger Haanstra met die 14-0 in. Nou, Germ Terpstra stiert klaar bij de jongens. Dat is echt zo'n jongeman die zijn persoonlijke record geweldig opkrikt had dit seizoen. Wat kan hij hier brengen? Ja, mooie klimmer, maar hij gaat nou te vlug naar de andere kant. Ja, en dan had je geen tijd om in die top te komen. Hij kwam in Burgum. Daar centimeter 63. Dik naar persoonlijk record daar. Maar waar toen toch nog correct verslijnd terug Arend Veenstra, de Friese topman, die straks ik als laatste in die jongensgroep in actie komen zal. En dat wordt straks wel interessant, want daar treft hij Roy Velers en dat is de absolute kopman van de Hollanders. Want die had Njontje 76 achter zijn naam. Maar eerst zullen we naar Ricardo Fay namens de PBH. Ja, netjes. En die zet een keurige eerste afstand deel, ja? Ricardo Fay. Die pakt hier voorlopig de leiding, want Cornelis de Bruin die noteerde 14,15 meter. We gaan 2 weersprongen en 2 boetende sector. Dus Ricardo Fay zal hier de eerste te kloppen afstand noteren. Wat je in het verleden ook alles Nederlands kampioen bij de junioren. Lepte toen in dat ene NK 2 keer oer de 9 meter. Zijn PR staat intussen al op 2020. Maar wat komt er nou op het boord? Daar maken we nog even op wachten.
Terwijl we bij de vrouw Hilde van der Wijsjugge. Die ter op dit stuit de polstok zet. En hier in actie op de middelste scores Joost van Wilden van de polstukboen Holland. Hier dus Hilde van der Wij. Maar wie weet komt dat straks in jouw tweede sprong. En hier dus de Oreman. Ik nog even een sneuwe mededeling voor Jelte Volkensma bij de jongensgroep. Want daar Stienies krijgt een persoonlijk record. Maar daar heb je een foutje jong. Dus dat is corrigeerd naar 1554. Hij zakt het mij naar het tweede plak. En geen persoonlijk record. Nee, dat is leuk. Komt tot 17 meter 99. Maar goed dat ze het zeggen, want als je dat sprongen hebt, dan heb je dat sprongen en dan gaat het om. Voor Ricardo Fay noteren we centimeter 99. Dus we komen in de buurt van de 18 meter genees, maar nee, maar van mij jongen, van u zoon, dat Ja. het jong nog volle verder geen zal. Tenminste, had je mij maar wel voor de haardbreed. Het zou nou zo gebeuren kennen, hè? Rien Baas, regerend Nederlands kampioen. En eerst hier dus Hilde van der Wij. Niet heel lekker in die stok. Niet de beste voorrondeprestatie hier bij de Famkes, maar 3 meter 87. Dat valt een liets beetje af. Joost van Wilden, wat toch Joost van Wilden hier, hè? Oeh, die loopt de stok helemaal scheef. Precies. Ja, en dan is de koers eruit en dan is de kracht direct voor het uit. Ja, dan baal je even, want hij ziet er dreigend in, hè? En hier zien we dus. De regerend Nederlands kampioen. Ah, dat shit er Rian goed Baas. uit. Hartstikke idee. Ho, ho. Verrast. Ja, die oorsprong. Dit wie Jongen, een jongen. hele knappe, hè, van Rian Baas. En hij had u zo vaker verrast. Hij had ik Want een de hele. laatste 2 NK's had Ja. hij op zijn naam geschreven. En dat gebeurt net vaak dat in zijn Nederlandse titel echt nog prolongeert. Nee, Altijd wordt iets kaart van Jacco de Groot, maar ondertussen ja, nee, is dit een hele beste sprong van Rian Baas, hè? zeker weten. En dan is de wedstrijd voor de Iepen. Ja, dat moest rustig stellen en dat verwacht en hoopst ik een beetje van regerend Nederlands kampioen. Maar die NFM-titel, die was er nog niet voor Rian Baas. En ik denk dat hij een hele dikke. 45, mag ik een applaus voor Rian Baas. 20 meter Ja. 44. Nou is de wedstrijd wel echt Iepenbrutsen. En daarmee, ja, steen je eigenlijk al maar in voort in de volgende ronde. Dat kan je rustig stellen. Die zal zeker bij de beste 8 bloeien. Maar ik zou haast zeggen, dit kool was een beetje de te klappen afstand wijzen, joh. Nou, voorlopig wel. Want natuurlijk, voor mij sprong Jacco de Groot, ik 20-32 al met 2 vingers in de neus om maar eens in te nemen. Ja, Wouter van Midden, 20-03, goen ik makkelijk. Maar het is lekker als Sabagist, 20-44. Daar heb ik het helemaal niks aan. En ik dit goen heel makkelijk. Sanne Mulder op 2, 13 meter 48. Inger Haastra op 1. Femke van der Haring. Geert de Wetter. Dat is voor de tweede keer op Riegen. Ja, En die vierde plek is belangrijk, want en dan zit haar wedstrijd erop dus. in ronde Nee. 3 en 4. Ik denk dat het Gerbrich is. Joost van Wilden komt op 13 meter 33. Maar daar komen we nu bij de top van de klassementen. Oeh, dan hebben we Oh. oud-gediende Bart Helmond. Oeh, Lekker die stille. maken de misslag. Ja, Die maken de misslag, want oors dan hier de metersmeisje kent. En nou Daar, in kost het een protte moeite. Knibbel impact, joch ik. Hij noteerde van de midje toch ik redelijk eenvoudig een 1849. 1849. Ja. Ja, Bart is al stoppen, maar die zei al van ja, er is elke keer één wedstrijd waar ik nog graag om mij wil, dus de NFM. Ja, en Meidwaan is voor Bart ook Meidwaan om te prijzen, als het een beetje ken. ja, zeker weten. Maar deze sprong ging toch een protte mis. En hij rent net heel soepel. Nee, hij houdt Dus het ik ben gewoon. benijd Pakt hem net lekker beet. wat hij er dadelijk nog uitpersen kan. Ja, Want hij moet eerst toch even bij de beste 18 te eindigen om een tweede en een vierde poging aan te dwingen. zeker weten. Deze titel. Hier komt Roy. Roy Velus, dit is het kanon van de Hollanders. Van Roy. Maar Gaat hier, dat maakt net in zijn eerste sprong. Deze jongen die had 9 meter 76 als PR achter zijn naam. Ja, Is echt al Nederlands kampioen geweest. Dat is eigenlijk de kopman voor de Leppers is die er nog, de jongens catering, namens de achter Hollanders. terrein. Bij Jitske, klopt dat nog? Jitske heeft Maar nog hij- lekkere drankjes en, Hij liet het ja. omkomen op zijn Dus, tweede sprong. voor de Leppers. Ja. Daarachter bij Jitske bij dat En bij de vrouwjes jongen we ook een oud-gediende die het al een paar hier stappen is, namelijk Dimfy Baas van Rooyen. Oud
recordhoudster Want dat mag natuurlijk niet tijdens de wedstrijd. sprong toen Santje een hele meter. Dat record is intussen alweer oernaam terug uw eigen Marit van der Wal. Maar Dimfy Baas van Rooyen is meervoudig Nederlands kampioen. En heel lang weer dit de te kloppen vrouw van de Polsterbond Holland. 2019. Wat ken zij? Nou, nee, hij ging correct net op de punt. In 2019 jaren we correct, toen won ze je. Ja. De NWM-titel. Ja. Oh, ze willen applaus. Nou, wat spontaan. Maar ook Dimfy Maar goed, Baas, nou gaat ze te water. Te water. Ja. Wat kan Sietse Bokma? De man die het juster jongen moet pas nog de beste weer. Die keert nou te vlug oer. Ja, hij pikte juster het pompenbeleid shirt weer oer van Naat Bransma. En bleun ik aan de allemaal voor, want die wien daar net. Nee. Maar Sietse die had gewoon een goed klassement, want die had als 6e zonder afstand alle geen 900 meter staan. Precies. En is die man voorlopig dus voorbij. Ja, ik denk dat dat een hele grote kwaliteit van Sietse is. Zeker in dit seizoen. Hij is heel constant. En ik heb ook wel respect eigenlijk voor deze sprong. Want ik denk toch dat hij hem eigenlijk nou in zijn eerste ronde gewoon zei: ik wil me plaatsen bij die beste 8. Ja. En dat, ja, dit is geen wereldafstand. Maar het kon best eens nummer 7, nummer 8, nummer 6 wijzen. Dan ben je gewoon. Dan hij straks dus nog 2 sprongen. En ik denk dat hij nou dus straks al in zijn tweede poging wat meer risico's 30 nemen giet. En zou dus ik maar een goed strijdplan de finale ingiet. En dat, ik zie net dat dat er altijd bij de Liepen zo'n ontbreekt. Maar sommige dingen er ik wel eens dal 3 En nou ja. Dat brengt dus bij de kopman van Friesland, Precies. Arend Veenstra, de man die dit seizoen definitief toprutsen is. Hij wint eigenlijk alle wedstrijden wederom mij door, maar de laatste beiden slagen dat net. En deze sprong, ja, gaat eigenlijk naar de eerste slag al mis. Ja. Dus ook hij zit nog net bij die beste fjouwer jongens. Nee, Roy Velles ik net, hij net. Dus er wordt straks vol in die tweede ronde. Ik mentaal het nodige van de Lieppers vregen, want dan kan je je net meer verzaken. Dan moet je er staan. Ze bouwen nou de druk al op. Ja, absoluut. En dat is juist in meer categorieën. Ik zeg dat ik bij de Famkes bijvoorbeeld werd uiteindelijk ja, de betere vrouw, en Hanneke Wester bijvoorbeeld, die begint met weersprong, ja, die zulde tot de tweede ronde gewoon steenmutten. Ja. En dat is ook het aardige van de NWM. Het is weer een orenwedstrijd. Dan orenwedstrijden. Ja, je Maar mag gaan gewoon stinken. Ja, mijn eigen spelregels. Ja. En dat is natuurlijk bijzonder aardig. Maureen Poys, zullen we hier staan. Ze krijgt, maar die opening doen ze nog flikflaks achterover op de middelste batten. Als die opening zegt, maar nou, geen flikflaks, Ja. maar goede Ja. klimstijl. Serieus. En een kreeze sprong. En dit zit er ik goed uit, Frederik. En daar gaat Daniel Kloostra. Maar eens even zien. Die had echt weer een fantastische hierbeningsprong, hè. Had een PR staan van Joontje Fjouwer-Santig. Maar die gaat een heel eind die kant uit, denk ik. Ja. Net niet, maar komt er wel heel dichtbij in de buurt. Ja, mooie Daniel sprong, hoor. Kloostra. Daar van Daniel Kluistra. Ja, dat is top 8 waardig natuurlijk. Ja, dan zijn de Hollanders voorlopig best op dreef. Want ze staan op 1, 2 en 3. Want, Daar de eerste afstand. oh nee, Sietse Bokma staat ertussen. Maar Ja, gelukkig al. 18,24. Kluistra komt op 19 meter 34. En dan is het 9 meter 34 voor Daniel Kloostra. En dan staat hij mij stip op het tweede plak. Ziet ze ons toch nog even bij de bus komen? Ik heb nog even melden bij de vrouwen dat de eerste sprong van Gerberg Steensma een weersprong weer. Zij leepte van de midje een nijpersoonlijke record van 14.02 en mocht daarom voortdaligs mij naar de finale. De tweede sprong daar weer van Dimfy Baas van Rooyen, ook een weersprong. En Maureen Poys, die stiert er voorlopig onder leiding met 3 meter 41. En ook die komt met de isprong niet heel goed erin, maar krijgt hem wel goed stil. Mark van der Horst is de eerste junior en die zet voortdaligs even een beste drompelafstandel. Ja, begint prima. Gaat hier voorbij de lijn van En dat moet natuurlijk ik. 17 meter. Heb jij die meteen die klapper te mooi zien? Want daar was In elk geval oer de Santje Metervoort.
Ja, de mensen die hier alle keer zitten, die gaan alle keer een QR-code scanlen, ben dubbel vaccineerd enzovoorts enzovoorts. Die ben alle keer test, want het heidenskip is hier een bubbel. Ja. Je kan daar mij een geldige test scanlen dat jou ziektevrij bent, maar dan ben je ook de hele dag op het terrein. Ga je eraan, maak je opnieuw een test doen, dus zo gaan ze dat hier regelen op les van de gemeente. Het is een evenement. En dat is, smoekvol, hè Joert? Ja, en ik moet zeggen, net als dat al ervaren heeft Frederik wel alles keurig georganiseerd. Het ging al een mooi vlot, dus staat over dat hier in het heidenskip om samen te zeggen. Prima dingen. Dit is Julia van Eyck bij de vrouwen, maar die heeft duidelijk de polstok fieste 4 zetten. Die oren die wie voor mijn gevoel best wel aardig. Maar de stok stiet simpel wat te 4 en dan kom je wel langer naar het derde punt en ga je kopje onder. Sigrid Bokma is daar de volgende. Ik heb nog even melden dat bij de junioren is kreeg Mark van der Horst begint met 18 meter 18. En dat is dan voortdurend de eerste en vierde junior afstand. Dan weet iedereen ik voor het weer ontdekt is. Ja, een hele lekker begin daar. 18:01. We gaan dan verder met Nart Brandsma. Gerwin, mag ik jou vragen om te gaan zitten, want je zit in mijn gezichtsveld. Graag iedereen zitten te hebben. Ja, dank u. Ja, bij de senioren staat Nart Brandsma klaar om zijn pols te zetten op de middelste batten. Daar treffen we dadelijk de tweede man namens de Polstankbold Holland, Harmen Timmerarens. Jullie van Eyck ging te water. Sigrid Bokma wist zich Ja, die Harmen Timmerarens die had een persoonlijk record van 1822. Nou, dat zal hij nou nodig gaan om zijn Harmen Timmerarens. provinciegenoot Mark van der Horst voorbij te gaan. Hij komt er al aan. Hier in zijn Zocht er in eerste instantie net verkeerd uit, maar dit uitkoers. Dan dus niet. Het gaat helaas te water in die eerste ronde. Naar de Brandsma bij de senioren. Erwin Timmerarens. En Erwin Timmerarens bij de senioren noteerde niet krijgt nog maar een toch wat misleerde sprong 18 meter 01. En dat is op dit stuit goed voor het vierde plak. Hier is Sigrid Bokma, wat ziet er wel heel goed uit. Joris. Netjes, Oeh, hele mooie dit is een afstand. hele Ja, mooie. terecht. Heel terecht dat Sigrid er blij mee is. Stiet er altijd op grote wedstrijden. Nederlands kampioenschap hebben we natuurlijk ik daarnet vergeten. Een heerlijk begin voor Sigrid Bokma. Zet het zaakje voor op scherp jij, hè, daar bij de verhaalje. Ja, Vliene hier natuurlijk een fantastische aansluiting gewoon in Burgum. Ja. Voor het eerst oer de centimeter 8. Dat levert haar de Nederlandse titel op, heel verrassend. Nou, dit seizoen, ja, maar ze toch een beetje achter Tessa Kramer aan. Wils we eerst even zorgen wat Nat Brandsma in gedachten had. En dit zocht er net verkeerd uit. Al gaat er wel wat uit koers, vrees ik. Ja. Als dat maar binnen de sector bloedt. Ja, dat is de vraag, Frederik, want hij is onder de lijn van Jochentje Meter, dus daar keert niks om. Dan zit er gewoon zeker bij de Biggelix beste Bart acht. Helmond die weer boeten de sector. Ja. En hij ging ik een einde koers, maar In haar eerste sprong. Ja, daar werd ik alles in vier in plan. Hoe discussieerd, maar dat is iets van letter natuurlijk. Moet je die sprongen buiten de sector net gewoon opmeten, want ze springen het wel natuurlijk. En dat is ik wel een beetje mijn persoonlijke mening. Maar ja, je moet nou in een bepaald vak springen als het ware. En ging je de buiten, dan wordt er zijn buiten de sector. En dus gaan we die ook net opmeten. En dit wordt kritiek. Op de middelste schans. ja, je had nog de goede van u, de afstand van Sigrid Bokma. En dat is de eerste oer de 15 meter, 15.02. En wat ken Wisse Broekstra? De kopman van Friesland in de Friese trui. Nou, die gliert een einde beneden. Die gaat een einde uit koers. En ja, dit zal hem net mij vallen. Maar wat is er maar nog trokjet? Ja, wist je, is een ook griezelig sterke knaap. Viel je hebt als de beste, maar En Nederlands recordhouder bij de jongens, hè? 20-22 bij de jongens. Hij is nou eerst junior, dus dat er het kan. ja nee, Dat absoluut. is net de vraag, alleen een kinder het Joert. Klopt, Frederik. En dat wil ik een beetje zeggen, hij is wel eens wat wisselvallig. Misschien dat ik de leeftijd, ik weet het net, maar Wils naar Brandsma voorlopig het tweede plak pakt had bij de
mooie senioren met 19 meter en 8 centimeter. Zeggen wij wat Marije Reitsma van plan is. Oeh, die moet wel mooi stilstaan, maar de pols gaat de verkeerde kant uit. Ja, dat is sneu. Want er hier een PR in zitten, stiet op 14,69 en dat die dan over de derde punt gaat. Maar ja, dat gebeurt dus net. Dan is een monsterrechter afstand sprongen. Maar helaas, correct net. Nou, na het Bronsman, jongetje 08, dan ben we toch blij dat hij dus correct binnen die sector ziet. En dat er in ieder geval opmeten is, Frederik. Want jongetje 08, normaal sprutsen. En dan kan Grutters bij de beste 8 is. En dan de Galema, dat zien we nou nog. Dat is dit de volgende al klaar. Ja, dit hier ik prima op dreef. Ja, top draaien. Stikken beter als Vlien hier, want toen kon er het eigenlijk net onder praat krijgen. Maar dit hier stiert hij gewoon weer in die top draaien. En ik... Oeh, en die hele krekker derde punt net. Iets te volle risico. Zit zomaar een paar meter de loft in, maar de stok stier justjes te 4. Ja. En hij maakt het dus spannend, vooral voor hemzelf. Zeker weten. Van de sprong Meuden nog steen. En op de middelste kans Minne Smit. Dat is een knaap die dit hier heerlijk op dreef is. Al 2 wedstrijden won, dacht ik. Ja, hier zijn persoonlijk record opkrikt naar 18,64 meter. Zeker weten. Maar ja, ik ga hem juist erin moeten post jongen. En het grutte euvel is en bloed. De oren, de dribbel in de oren, Wolters verstaan. Hij had sinds Burgum die dribbel er weer in gekregen en hij krijgt hem er eigenlijk haast net uit. En daarmee is voort eigenlijk de kracht uit de sprong. Ja, ja, het zit dus neer, het zijn zelf weg, maar krijgt er maar eens uit. Ja, de Williams die dat hun hele leven lang nooit van me kon krijgen, hè? En zijn oren is ook griezelijke belangrijk. Troorinnen. Hij rent al beter tro. Giet knap. En dit gaat voor het effect om, want zo glimmen kennen we wel. Ja, alleen nog dan, Frederik, waarschijnlijk in die stok toch een beetje zetten op ik wil een dribbeltje hebben. En ook giet er dus de rapport. Dat is ellende, hè? Ja. Het is heel moeilijk om daar... Als die loop net constant is, dan blijft stond puzzel in. Precies. En als dan per ongeluk wel een goede loop had, ja, dan staat de stokvierste tegenbij en dan waait naar de andere kant. Dus, misschien helpt er je toch wat vertrouwen uit. Zeker weten. Femke Rispens. Oeh, die gaat toch voort op zijde. En zocht dus dat het in deze sprong er net in zit om eigen te gooien in de categorie vrouwen. De laatste NWM-editie, 2009, toen won Femke nog bij de Famkes. Maar ja, Femke natuurlijk, ik werd ouder worden en springt inmiddels bij de vrouwen. Maar die had dus al een gouden NWM-hangerke. En daar is ze vol op. De goudprijs is momenteel prima, dus ik snap dat ik wel degelijk. Thomas van Midden op de Gruttebatten vond ik vanmiddag indrukwekkend goed. Maar hoe goed is hij in de finale? Nou, dit eigen wen netjes, dat hè? bedoel ik. Zien hoe makkelijk hij naar boven gaat en huppakee. Ja. Makkelijk over die line. Ik het dan is een beetje ontevreden, want hij voelde toch wat ongelukkig uit, naar mijn idee. Ja, maar de sprong net helemaal oud. Maar het eigen wen makkelijk, hè? Ja, en dat zijn broer Wouter komt je nooit. Vanmiddag hetzelfde verhaal. Toen zelfs over de 20 meter, 20.03. Ja, en het lijkt het dan, dat zie ik wel vaker, die vierde sprong gaat het makkelijkste. Maar dan denk je ze toch dat met 2 vingers in de neus. En dat is wel indrukwekkend. Opmerkelijk, Femke Rispens krijgt 1,5 meter en 1 centimeter, maar die steert hij voorlopig gewoon treden mij. Ja. Want ja, de andere vrouwen die springen erin. Fjouwer weersprong en traaien droeg. Ja. Dus voorlopig steert ze nog gewoon in de top traaien. Nou, dan krijgen we Peter Faber. Ik zei jongen die soms enorm uit de slof zitten kan. Gaat nou te vlug hoor. Wils we nou kneren kennen en is correct bij Minne Smit een sprong van 16,90 meter. Dus tweede plak. Keurig op het moment. Ja. Achter de ongenaakbare Mark van der Horst met die 18. Maar Peter Faber die ging nou te vlot. Maar de 1452 klopt van Arend Veenster, alleen een lijntje ligt er niet goed in. Demi Groothedde. Gelukkig wel goed gezien. Ik vier de afstand niet Hollandse kant. Ja. Giet wat wild, die valt er wat wat rap vreemd uit. Komt er ik wat vreemd uit. Ze ziet heger in de stok. En moest inderdaad kiezen en kon niet meer die
eigenlijk die uitsprong Wel een fantastisch PR, zegt je met 30. Ja, en als je hier droeg binnen, dan zit je al voor in de top 4 hoor. Dus Ja, zet in het Hollandse camping de beste seizoenprestatie, zeg ik, 15-92. ja. Dus Ja, dat is wel hier maar rekening mee te houden. Ja? zeker weten. Komt tot 18 meter 84. Gaan we naar zijn broer, Wilst Wouter. Thomas van Midden Broertje, Wouter. 18 meter 84 noteerde bij de senioren en daarmee voorlopig het 4e plak inneemt. Ja, Nogmaals, bij de senioren, daar gaan 8 van de 16 naar 2 sprongen terug naar de slotronden. En de 8e afstand is op dit moment nog van Cornelis de Bruin, maar ja, dat is 14-15, dus ik denk dat hij er nou al omgeeft. dit gaat weer makkelijk, hè. Dit gaat weer heel makkelijk en heel fier. Ja, Ja. prima hoe die line van 19 meter. Lekker begin. Ik van Wouter van Midden. Ik denk dat hij naar het 3e plak gaat. En misschien wel naar het 2e plak. Ja, 20-44, Rien Baas, daar komen we net aan ta. 19-34, ja. Dat komt er heel dichtbij in de buurt. Misschien wel Jussi verder. Dus, We gaan dan verder met de Nederlandse record. nee, wat dat betreft, Frederik, bij de senioren, Thomas, Wouter en Jacco, het zijn alle 3 deelnemers van de PBH, Ja. de Polsterboen Holland. Ja, hoe 2 weken de Twakamp, Friesland, of Holland, Friesland, want we gaan helemaal naar Vlist, maar je al. Kijk mijn livestream trouwens. Dus ja, maar de livestream. Maar dat wordt er nog dreigend voor de Friesen om daar een goed resultaat te halen. Riemer Durkrol bij de junioren. Get ik een eind uit koers. Tot een mooie afstand, want Peter Is ik een jongen die dit seizoen al aardig ons zijn 4e afstand skaafd had. Stiert intussen op 18 als PR. Maar zijn euvel is vaak het riocht houden. Nou, wat gebeurt hier? Met Marit van der Wal. staat de stok op scherp. De vrouw die hier het seizoen iepende met centimeter en 8 centimeter. En vervolgens degradeerde uit de eerste klasse om toch te meer wedstrijden. Nou, Corona. in het klassement en corona Ja. ertussen. Nou, intussen in de 2e klasse haar al wat aardig opwerken had. Maar zij begint je toch met een wiertsprong. Ja, En dat is voor het gevoel natuurlijk net lekker. We gaan dan verder met Jaco. nee, want dit is Het is natuurlijk zo. Vierwois beste dame die we hebben. De jongens die wachten totdat de dame. Nou goed, tweede poging moet het dan gebeuren, maar dit. Ja, daar hebben we een. Wil ze nog melden kennen dat Wouter van Midden in die opklom is naar de 3e plak. 19 meter 16, dus hij is correct naar het Bronsma voorbij. Maar die 1908. Dus dat is geen enkel. En dan is het gewoon 1, 2, 3. Holland wat de klokje slaat in het heidenskip. Ja, en natuurlijk, de wedstrijd is nog jong. We zijn maar bezig met de eerste ronde. Komt daarmee op een. Maar het jouwt wel aan dat uw Frieske toppers alert wezen moeten, want Is bij ons Wisse Broekstra de nummer. we worden natuurlijk met de Nederlandse viermanifestatie op de heeste treden straks ik een paar Friesen staan, hè? Net alleen nog Hollanders. Dan hebben we daar vooruit dat het niet goed komt. 2 jaar geleden in de wenkkamp. Jacco de Groot, ja, dat bloedt natuurlijk een fenomeen. Wat kan Jaco de Groot? Bij de Polsterboen Holland, sjug hem eens even, daar komt er weer. Het wordt wat griezer, maar ik nog weer heel fier. Jij, jongen, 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 jongen. Op het balsje wat op 20 heel leidt. Ja, Wordt dat niet? vermits hij precies zo sprong om hem even te plaatsen voor de finale. Ik zou je 12 vingers in de neus, 20, 32 toen. Ja, dat is Ja. een zeesprong eigenlijk. Hè? Het is gewoon een zeefsprong. Het is, je wordt er hartstikke van. Met Jaco. Maar wel weer. Ik nog Hey, steeds met de verhoorde vrouw. ding. Ja, dus Die vrouw 20 meter Had ik- 44. zo. 20 meter 44. Ja. En dat is 1 centimeter minder dan koprenner Rian Baas. Ja. Maar die had daar patent op. Ik want zoek rechts deze, die had wat meer won die centimeters. het NK eigenlijk net met 1 centimeter verschil van Isbrand Galema. Ja, Oeh, je hebt een dubbelsprong. Op de middelste bad is het Rutger Haanstra en die docht het beste. ja, dat goede zaken. Die meldt hem in de top 3 bij de junioren. Wel goed door, al is daar het vierde plekje. Daar is 18 nog altijd de te kloppen afstand van Mark van der Horst. Tweede plak op dit stuit voor Riemer Durkrol, Santjen 26. We hebben één En Tredde Minnesmit 1690. Maar ik denk dat dit er tussenin komt. Ja. Jaco de Groot, plek 2. 20 meter 40. En het derde plek is voor 2040 Daniel wordt het uiteindelijk voor Jaco de Groot. Dat is Oké. toch 5 centimeter minder. Het achtste Ja. plekje, dat ligt op Erwin Timmerarens. 1801. Maar goed. Even een lietse correctie. Dat is eerst de drempel. Alles wat daarboven zit, die... Ik denk dus dat de eerste ronde bij de senioren er inderdaad op zit.
10 van de 16 leppers wie in staat om een afstanddeel te zetten. De rest gaan of de wetter of de 4 uit koers en daar buiten de sector. En dan zullen we straks houden we hem natuurlijk op een hechten. In eerste instantie wat binnen de beste 8. En wie gaan dus terug naar de ronde 3 en ronde 4 van nog 2 pogingen om maar te proberen in die NWM-titel binnen te slepen. Ja, dan weet ik maar Rutger Haanstra toch wat te optimistisch, want 1668 betekent het 4e plak. Nou ja, dat is op dit moment precies genoeg om bij die beste 4 te blijven, maar Ja, dan moet Reinier het grote kanon. Reinier Overbeek, nationaal recordhouder, had een PR van 21:38 die mij nog. En dat is een jongeman die echt in staat is om alle senioren voorbij te waaien. Want dit is een talent, ja, daar ben ik eigenlijk geen superlatieven voor. Ik dit hier, Frederik, hè, op zo'n jullie sprong er al 20 meter 87. Ja, het binnen afstand, je denken, Als junior, hè? ja, en zijn persoonlijke record 21 meter 38. Het is bizar 4. Hij was 2 verlien, volgens mij hier. Ik ken hem kampioen toen bij de jongens. Daar komt er. Hier komt Reinier Overbeek. Insprong is goed. En dan gaat het. Ja, daar komt er Mooi, hè? alweer een mooie machine en helemaal naar de top en een einde erheen. Zelfs een eind uit koers, maar oh, wat komt die makkelijk Ja. heel vier, hè? Ze mochten maar van maandag tot Deze donderdag jongeman wachten op is de haast kant net toe te naar huis. horen. Nou, zie hier het resultaat. Nee, en En nu krijgen echt we een dan natuurtalent. Overbeek. Ik bedoel, Opzij dit gaat lijkt zo het makkelijk. bij de dames, Alsof het bij geen de moeite Holland. kost. Nee. Zo ziet het eruit. Wat gaat Fabienne Ja, hij is wel verrassend zijn nationale jongensrecord kwijt. Want Ja. dat is Vliene je verbrusten terug Witse Broekstra. Precies. Dan zullen wij midden vooral je Fabienne Overbeek, Nee. het zuske. Maar mag ik een Ja. applausje voor Reinier Overbeek? Die heb ik in de leiderstrui van de PBH. Dan, maar kijk Maar eens. wat komt er op het woord? Ja, 19 meter 32. Zag ik staan voor Reinier Overbeek. Nou, dan houdt er hem nog in. Ja, absoluut. We willen Hij een kan mooi nog begin. een behoorlijk eind uit koers. Ja. En dan toch gewoon roem over een jongetje meter. Ja, dat is bij de senioren. Hier staan ook gewoon in de top 3 staan. Ja, zo simpel is het Top wel. 3, top 4. Ja. En daarna gaan we natuurlijk weer los met de jongens in de En dat betekent dus ik dat bij de junioren, Frederik, het erop zit. Nou, die rijden hier Overbeek dus onder leiding. Ja. En Jongetje dan 32. zullen we op. Tweede plak is voor de Orenhollander Mark van der Horst. Ja, 18. Derde is daar ontnota Riemer Dirk Krol, Santje 26. En vierde is dan Minnesmit, maar 16 meter 90. Ja. En dat is dus, zoals je kennen, de drompel, 16 meter 90. Daar moeten ze hun nou oprichten straks bij de junioren. We krijgen Ja, nog... want in deze ronde, wij wachten natuurlijk nog even dat de categorie vrouwen aanmaken wordt. Want ja, daar zit natuurlijk een bos in. Daar zijn er nog 2 springsters die het nog kleerst. Laura Maaien van de PBH en Tessa Kramer, uw eigen regerend Friese kampioene. Die het een thuiswedstrijdje springt, die Maaien nog. En daarna barsten we los met de tweede ronde. En daar begint eigenlijk voortaan al de... Ja, de eerste Pikkelhurde schifting. schifting. Ja, absoluut. En zeker natuurlijk ja, in alle categorieën, maar zeker eigenlijk bij de vrouwen. Omdat hij dus van de tredje nummer 4 oorvloer. Dus daar vallen wel heel soort... Ja, daar hebben we het bijltjes dan. ja, daar wordt bijltjesdag. Maar goed, Laura Maaien dus. Persoonlijk record van 16 meter zo'n. Ja, dan ken je wel wat. Prima oor in. Zit ik knap in de stok. Iets wel wat briek. Kit een eind uit koers Ja. en toch nog een heel eind. Laura Maaien, ja, had ik een PR van over de 16 meter, dus Ja. ze kennen het wel. Want bij de vrouwen, ja, dat ben eigenlijk nog helemaal net zijn volle afstand deel zetten. Op het woordje nummer 5. Ja. En Laura zet er dus nou de zegde afstanddeel. En we krijgen natuurlijk nog Tessa Kramer. Ik in bloedvorm. Hier van het Heidenschip kent de batten. Dus ik behoorlijk. Hoewel ze studeert toch ik in Amersfoort. Dus dan kom je hier wat minder natuurlijk. Maar zij zit er nooit stil, want winterdijs dan is ze te vinden op een atletiekbaan. Ze doet op een polstok heen springen, ze zorgt ervoor dat ze fit is. En als ze dan in Friesland komt, die houdt hem op een plaats, dan kan ze dan even een paar keer het water hoor. Precies. Maar dat pikt ze dan aardig vlot op.
En die had haar persoonlijke record al via 1570 opgekrikt naar 1669. Ja, En die nadert dus de centimeter. En als er één dame op dit moment dat in de vingers had, Ja. dan is het nevens mij deze Tessa Kramer. Ik ben het helemaal met die eens, Frederik. Ik denk dat dat een kwestie van tijd is. En ja, wat zou het nou leuk wezen dat het jong gebeurt. Laten we net vergeten, zij had de polstok een hele meter verder staan als Marit van der Wal. En die springt mij een kele stok zonder topke al over de centimeter. Ja, Dus mocht het een keer rechterop in en Ja. ze kan bovenin komen, nou dan is die centimeter een feit. precies. Maar ja, dat kunnen wij makkelijk beredeneren. Doe Ja, het maar maar- even, hè. Het hoeft maar niet een keer de slag in. En Zij komt er steeds dichterbij. zeker weten. En waarom het ze die Polestok Safir? Dat komt vooral die oren in. Dat is één grote krachtexplosie. En ja, je ziet wel eens, net al in het Liepsters, maar ik Liepers die toch wat wievelend naar de Polestok daarin. Dat mij angst te krijgen heeft, dat weet je net. Ze zullen dat nooit terug uit zezen. Maar zo'n oren natuurlijk, als de power met die in zit en op volle snelheid, dan gebeurt er wat. En die atletiektraining, we stoten nog eerst Frederik, die had bij haar echt een hele hoop vertuten die in. En daarmee begint de sprong wol. Ik bedoel, Dat neem je mee. dat neemt En de zeker mooi. kunst is om die voorwaartse snelheid om te zetten in die opwaartse snelheid. Dus die eerste slag is bij haar cruciaal voor de koers van de stok. Als ze die kracht in die eerste slag omheen krijgen kan en dus de pols stil ook kan, dan kan er wat moois ontstaan. We zullen het zien. En Oren. dit ziet er net verkeerd uit. Dit ziet er hè? heel Dit goed er uit. heel mooi uit zelfs, Ja, maar maar- ze gaat wel heel scheef. Maar oh, wat zit het er al met dicht zin aan. Ja, absoluut. En is misschien wel verder dan de derde. Zij leert mijn gouden. En dan hangen ik omsjug ik. Dus dat is van, ik dacht wat 2018 700. Toen werd een enorme verrassing. Jong. Ik zit net op het verwacht zien, maar het zou geen verrassing wezen, want ze is een van de topfavorieten. Ze is minder underdog als toen. Ja. Nou, we beginnen bij Bob aan de list. En dan zullen we nog eens even zien Wieter de tweede ronde overleven. En dan ik nog een tweede en vierde sprongmaatje maaien. Dus na 1 ronde blijft dat staan. Wils Laura Maaien is krijgt bij de vrouwen 14,54 noteerde. En daarmee gewoon strak op het tweede plak staat achter Sigrid Boekma. De enige nota over de 15 meter. En dan ben ik benieuwd wat er op het bord komt voor Tessa Kramer. Daar staat 0-2. En dat is eigenlijk de code voor buiten de sector. Verdorie. Dus ik vrees dat we daar, ja, buiten de sector geen afstand kunnen noteren. Nou, dat is spietig voor haar. We krijgen eerst Rutger Haastra die oerspringen mooi. Waarom is u wat ontgingen, maar hij mooi oerspringen. Ik zie hem wel met 10 naar de wedstrijdleiding tag in. En ja, dan is de vraag, wat dost hem mooi? Wat dost hem mooi? Nou, zus. als je dat toch oerspringen mooi, ja. En ik weet ook wel waarom, want hij sprong tegelijk met een Famke Ah. en die ging briek. Juist. Dus hij moest inhouden voor de veiligheid om net met de stok en trommelkwart te gaan. Nee. En daar had er dan gelijk om, dan had je Ja, rjocht op een herkansing. precies. En nevens mij maakt hij daar prima gebruik van, want Nies Krek eindigde hij op 1668. Nou ja, die vervalt dan. Ja, die hele systeem. En nou is er dik over de line. En ik denk zelfs dat hij richting het tweede plekje kroept. Ja, hij doet uitstekende zaken, dus dat Ik is weet het wel zeker, want 1832 is het tweede plak op dit stuit. Ja. op precies Nou, dan een ga je meter. er wat om aan oorspringen. Ja, nee, dat heeft er volledig benutten. Dus Rutger, Haastra, maar stip op 2. Reinier Overbeek dan nog steeds onder leiding met Joggetje 32. Meter verder. Ja. Dan hebben we nog een 18-8 van Mark van der Horst. En we hebben als vierde afstand Riemer Durk, Krol, Santjen, 26. Maar bijvoorbeeld nog één Wisse Broekstra. Nee, dus die moet aan de bak. Die had nog één sprong. En die tweede ronde is in die zin dus een We zeggen nou- ronde, omdat er heel veel zullen gaan afvallen. De senioren Sander van Vliet en Xander van Vliet weet natuurlijk wat op dit stuit de 8e afstand is. Dat is Erwin Timmer-Arends met 18-0-1. Om nog enige hoop te houden om door te Ja, Sander van gaan. Vliet zelf Ronde 3. een wiersprong in zijn eerste sprong. Sander, de insprong, En die precies biedt nou, ik ben klaar, want 2 keer wierd budget uitschakelen. Ja. En hiermee dus afgevallen.
Wat ken Femke van der Haring? Nou, die gang de eerste keer echt weer, maar zet nou een afstanddeel. En die maakt oer de 10,80 meter om in de top 4 te komen. Ja, dat is toch op zich net zo ingewikkeld. Zou je denken, op dit stuit. Maar aan de andere kant komen er nog zo'n vrouwje achter die jongen. Ja. Is niet meteen weg, om het zo maar te zeggen. En dat heeft er alles mee te krijgen dat er simpel was. Maar fjouwer Famkes daar een afstanddeel zetten in de eerste ronde. 10,67 meter. Dus ik denk nog wel het nodige gebeuren. Bij de jongens dan. Wat is derde vierde afstand? Dat is 14 meter 67 van Germ Terpstra. Ja. En dat weet dus ik deze Thomas van der Goort. Die krijgt 11 Dit ziet er 98 net hier. verkeerd uit. Ken er een rjocht horen, een Sjurus. Ja, Oh. die meldt hem, ja. Die meldt hem daar bij dat baltje. Ja. En heeft een persoonlijk record van 15-10. 15 is zijn PR. En dat had er Ja, Joet hier zo sprong krijg bij je de kwalificatie in de Moaasronde. En komt hiermee in de top Dus die had al een topday. heel goed gedaan. Voor de Maar hij Thomas komt van weer der een Goot. eind die kant uit. Ja, en hij zet hem met hier in de boel weer even lekker op scherp. Want die 14,60, daar is er zeker voorbij, denk ik. Ja, komt tot 15 meter 75. Sure. 15,75. Hij verpulvert zijn persoonlijk record. Ja. 15 wie het van de morgen al. Komt daarmee volgens En mij nou op 15,75. degene nog niet afscheidt. Nee, en we stip op 2. Wie weet gaat Hij zit er weer helemaal tussen, hè? van der Ja. Haring Topdive had Thomas van der Goort voorlopig. en Precies. nu op de derde plek. Lisse van der Kraap nu op plek 5. Maar goed, we hebben veel natsprongen gehad. En ook een Hanneke Bouke de Jong dan. Ik weet het. 8-0-1, daar heb ik in ieder geval in. Hè. Ze krijgt dus buiten de sector, Oeh. maar dit giet Dat erop. gaat er te vlug. Ja. En dat gaat Nee. niet lukken voor Bouke. En dan is de NWM-finale- En dit shut er prachtig uit. Lisse van wat der Knaap. gebeurt hier? Oh, wat shut dit er mooi uit. Prachtige sprong, Lisse. Dit is een sprongwetje van dromen. Ja. De haan oer het topke en rechthoer en een stralend gezicht van Lisse van der Knaap. Want dit is een hele lekkere. 14,69 is haar PR. Ordnota. Winnen alleen maar. Maar ik denk dat dit wel eens verder wijzen kan. Heeft een persoonlijk record van 14,69. Ja. Nou, Heel netjes een sprong van Lisse van der Knaap. als het daaraan voorbij is. Vliegen hier natuurlijk een rampseizoen. Ja. Want de eerste Dat wedstrijd net niet, maar wel Enkel lekker Bruts. geplaceerd. Notabene maar de wind afstaan. Ja. Zo. Zo. Van der Kraap. En nou noteert ze 14,49. 20 centimeter onder haar PR, maar wel leads er in de wedstrijd. En daar is ze enorm blij mee wezen. Alles daar. En het feit was toch zo Frederik, hè? Mega talent. En dan voor de hier zo dramatisch Ja, dat is begin. heel sneu. Hele seizoen niks met wank en Zie begin jij in van... het ziekenhuis dat ze eerst maar weer Ja, enkelbanden weer toen beschadigen. En dat kostte haar toen het seizoen. Maar een talentje is het absoluut. En nu komt het er gelukkig van haar weer eens een keer uit. En de NWM is natuurlijk een mooi podium om te pieken. zeker weten hoor. Dan toch een keer 4 springen met het nou gebeuren. En dat geldt bij de Famkes, ik van Hanneke Wester. Die komt straks. We pakken eerst deze knaap, Wessel Schenk. Wessel Schenk. Fietje Fjouwer en Santer. Wie krijgt natuurlijk een prima afstand. Dan stiet er op dit stuit op de wip. Hij stiet vierde. Dus dat is de klappen afstand. Wessel Schenk. Maar Hanneke Wester zal het zwit meer op haar eigen, denk ik. Want Ja. die zit net in de top 4, hoor. Want die hier een wiersprong. En die mag nou dus presteren. Want oors is het einde oefening. Ja. En ik denk dat zij misschien wel de favoriet is hier op papier. Shit, En shit. dit ziet er volle beter uit. Ja, mooi hè. Krachtige slagen, Zo. ja, ja. Oh, dit Ja. is een hele beste, want het gele balsje leidt nevens mij op 15 meter. Dus Ja, dan komt zij heel heeg in de 14 meter. En Ja. dan hebben we naar je kamerenster. ik denk het wel. Inderdaad. Nou, nee, die is helemaal perfect, maar Nee. oh, wat is zij sterk, hè. Baltje luidt op Lange 15.02. Ja, nee, ik vind het knap, hè, want Dan ben al tegen de even nota, bij de senioren. Oeh, die Nee. waait ik de verkeerde kant uit. ken ik een streep doorheen. Dan ben we al treien topklassers kwijt. Maar Hanneke Wester op den even rond. Kom Frederik, ik ben dat helemaal Ja, ja, niet eens. 14,88 meter. Ja. En dan dan ben je, ben je wel een echte lijster. ja, een coole kikkerik, want ik eerst maar een wiertsprong. Dan wist ik, zei de Friese leiderstrui, jongen. Ik ben 4 bij de meeste wedstrijden bij de Famkes. Weet je dan wat van mij verwachten? Dan kerst moeilijk is en dat 2 keer springen van ja, ik zie het net bij de Westervjouwer, ik met mijn huis.
Nee, die liet even een poepje roeken. 1488. Ja, Hartstikke want je netjes. had de meeste vooral in Kluis woon. Ja. Nou, Inger Haastra, die krijgt al 14-0 dus die stiet er al mooi bij. Maar is wel inmiddels naar de derde positie. Ja. Is waarom zetten hem samen te zezen. En het zou voor Inger dus ik slim wezen om toch proberen weer even richting PR te gaan. Ziet op 15 meter 18, het ze dit hier hebt. Dus wie weet wat die nog kent. Ze zijn er in ieder geval in die tweede ronde uitstekend bezig. Ja, mooie opbouw. Dus ja, het zijn wel van die springers op het NMM van daar zijn we wel van. En dan denk ik Kijk dat wat Inger Ja. Haastra gaat doen. Inger Haastra nou als eerste keer. Ja, precies. Dat ze die wel gewoon heeft. Die zit prachtig in de polstok. Jongens, wat vind je goed weer bij de famkes? verbetert haar net. Nee, want ze gaat Maar brik. blijft voorlopig op het derde plekje staan. Ja. Maar er komen nog 4 naar haar. Dus dat wordt even billen kniepen, denk ik. Ja, dat kan er alle kanten op, absoluut. Maar goed, joh, die 14-0 in steen, dat moet de rest eerst nog maar even aan. Ja. Want de vierde afstand, Frederik, bij de famkes is 48. Susanne Mulder. Nou, je bij Jelte Volkertsma. Gaat het nou mis? Hij meende niet correct dat er een PR hier. Dat bleek er net het geval te wezen. Kwam toen op 15,54. Maar voorlopig is hij daar nog altijd treden mee. Ja. Precies. Maar echt na hem komen er nog 5. 11 meter 92 Ja. voor Dus- Inger Haanstra. Susanne Mulder ligt dus op Zult bij hem echt de spanning groeien. Iedereen van de wedstrijd. Want de vierde positie is 14 hè? Wessel Schenk bij de jongens. Ja. Bij de senioren. Cornelis de Bruin. Ja, noteerde 14,15 meter. Jelte Volkertsma komt nog tot 13 Ja. meter 27. Dus daar ben ik de flink wat vlakje. bij op. Cornelis de Bruin weet dat hij voorbij de 18 meter moet. Wil hij nog een paar Nou, hij keer verbetert hem in al, actie komen? maar het is bij lange na net genoeg voor een top 8. Daarmee is hij NMM Dus Nee. daar is de vierde senior al die het hem omklaaien kan. Je het nou hoort. Het gaat nog het, absoluut. En ja, met alle respect voor al deze lieppers. Jan Teerde natuurlijk dit hier al 2 wedstrijden won, maar Cornelis, Bouke en Sander. Het ben ik net de topfavorieten. En we hopen toch een beetje dat de beste lieppers, de beste 8, dat die straks nog 2 keer mooi. En dat we hier echt nog een enorme climax bouwen in het Heidenskip qua vier liepsprongen. En dan heb je ja, de man nodig is Jacco de Groot en Sokken samen te zezen. We zoeken even naar Susanne Mulder, de nummer 4 op dit stuit bij de Famkes. En kan die haar verbeteren? Nou, die gaat Ja, ik word een 14 meter, voor hè? de 14 meter. En dan kan zij het derde plakje wel eens overnemen van Inger Haanstra. En dat zit hier op de wip. Dus je we toch in ieder geval een hele mooie wedstrijd. Daar heb ik niks aan. Ze meid zit spannend. Want we hadden maar over de tweede sprong. Ja, En het gaat om plaatsing voor de tweede en de vierde sprong. Want daar worden de prijzen verdeeld uiteindelijk. ja, en ze kan je zeggen wat je wil, maar ze shirt ik dat zijn NMM-formule een hele aardige formule is. Puur qua opbouw van spanning en Is het niet, het is precies 14 meter. En daarmee blijft Inger Haanstra. hier zullen we bij de Michiel Zijlstra. junioren Michiel Zielstra. Ze krijgt 15,98, zit dus ik nog steeds keurig. Ja, hij staat op kop nog. Ja, zo zit ze keurig bij de beste vrouw, maar hij is gewoon de leader of the pack. Hij leidt er op de leiding met het mooie PR. En Susanne Mulder, dat is echt wel mooi, die kwam dus dat precies 14 meter, 14,00. En dan is die 1 centimeter van Inger Haastra een Is een hele nieuwe belangrijke. Ja. 14,01 om 14 meter. Dat ben de nummers 4 en de nummer 3. Dus heel aardig daar. Berbe de Vries, ken dat ik, persoonlijk record 386. Jeltske Terpstra krijgen we nog, persoonlijk record van 14,81. En Hilde van der Wijk krijgen we nog, en die had persoonlijk record van 14,50 meter. Dus al Ja. deze drie vrouwen kan nog behoorlijk de boel op een kop zetten. Ja. Ja. Vooral bij de senioren, vaak tweede en derde. Ja, bij de senioren hè, willen we graag weten wat Isbrand Galema nog van plan is. Hij had zijn kapsel helemaal in de Japanse stijl met het knoetsje. Ja, geweldig. Dat is ook het thema. Ja, Vliene hier wie hij net te horen van het in. Een dik nij klassementsrecord. Hij sprong het beste seizoen uit zijn carrière. Een prachtig nij persoonlijk record. Maar dit hier wil het nog net echt slagje. Misschien al. Kinderen moeten derde punt krijgen. Oeh, hij draait. Kinderen binnen sector blijven, want het zal er omspannen, vrees ik. Ja,
Ben bang dat dat hem net wordt. We zullen ik Berber de Vries. Ja, die hek het hoor. Die komt net over de 14 meter. Dus die Daar kennis. mist ek het vervolg bij de famkes. Maar wat wordt het voor Isbrand Galema? Ja, ik vrees toch wel een beetje. 18 meter 93 voor Isbrand. 18 meter Oh, oké. 93, dat is dan toch nog wel een behoorlijke afstand met zijn aanwijking. Ja. Maar ja, hij viel er natuurlijk dat er volle meer in zit, dus hij baalde wel. Ja, Ja, even met Riens van der Wal, even de coach. even alle strol Lezen. nemen. Verhaal. Want het begin van de sprong zag er mooi uit, ja. En Ja. Van der Haring, die was dus Ja, de 3 ging weer er. En buiten. Zit Het weer toch zonde een natuurlijk dat- aanwijking naar links in. Ja. Ja, dat kost die centimeters. klopt. Aan de andere kant, en dat verbaast mij dan weer, die 18 trein, joh. Dan ga je het wel gewoon zeggen. Natuurlijk. Voorlopig, ja. Maar er Voorlopig. komt nog een hele regen. Dan Ja. komen we er nog zien. Of over zelfs. Ja, maar goed, er zijn natuurlijk gelukkig van hem al een soort bij die dan in die top 8 zitten. Maar goed, Alwaar zit op dit stuit wit. Hij had weer kans. Hij had weer kans. Germ Terpstra, dat prachtige klimmerke van Weesem, dacht ik. De meesten hebben ja. bij afdeling Weesem. Tjemerum komt erbij. Nou, hij lept van Weesem en hij stiert vierde, dus daar moet wat bij. Ja, en daar komt En ik wat komt bij. ik wat bij, denk ik. Oh, mooi hè. Prachtig. Ook hier denk ik wel. Ik Want derde. dat rede boltje leidt op 15,98. Ja. En het liep mij Hassata dat hij daar minimaal on tijd is. Precies, en dan neemt er... Dus dan kan hij de leiding hier wel eens nemen. ja, hij zet de boel even op de kop. Netjes, hè? Want En echt voor natuurlijk, hem wie het do or die. Ja. En dan krijg ik het venijn in de stut. Hè. Roy Velis die al enorme sprongen maken. Het Arend Veestra die in Friesland nog geweldige sprongen maken. Hè. Hier zien we Jeltske Terpstra. Nee. Jeltske redt dat niet op. Nee, dat- Jeltske Terpstra. Oh, Ricardo Fay. Dat is jammer. Ja, Ricardo Fay op de achtergrond. Ziet echt fantastisch in de stok, maar waait haast de tribunes in. Heel zo dreiging. En dat betekent van Ricardo einde oefening, want Ja. hij bluwt en mij op een ziende plak staan. Ja. En ze jouw resultaat niet verleden. Ik hier geen garantie voor jou, want PR van 20 meter 20, daar bekeert niks Maar om. Germ Terpstra, binnen jongens, pakt in die de leiding oor, 16 meter 24. Zo. En dan is hij wis van de top 4, want er komen nog treien naar hem. Ja. Dus ook zij inderdaad, dat wist En ik als zo'n die hem alle treien voorbij springen en er nog vierde. Precies. En dan zien we even wie het nou vierde stiet. Dat is Jelte Volkertsma, maar 50. plekje bij de senioren staat nu op naam van Sietse. Nou, dan beginnen de leppers ook lekker in het niveau mee te groeien. Zeker weten. 25 voor Sietse Bokma. Dat is het Hilde van der Wij zijn meteen bij de Famkes. De laatste al. Die gaat dus bepalen of Suzanne Mulder wol of net naar de finale gaat. Want die staat op een wip, maar 14 meter precies. En Hilde van der Wij, ja, die kent dat ek. Die Zeker. had ek al goede wedstrijden snel litten. Ek al prijsjes pakt. Dus in potentie zou zij haar mengen kennen in die top 4. Die weet wat ze moet doen. Het vierde plekje. Suzanne Mulder. 14 rond. Wordt het... Daar komt ze. Wordt het door, wordt het die. En Een hele lekkere insprong. ze gaat een heel lijn uit koers. Nee, dat wordt hem net. 4 kandidaten. Nee. Dat wordt hem net. En dat is spietig van Hilde van der Wij. Lise van der Knaap, Hanneke Westert, Inger Haanstra. Maar dan ben daar de 4, ja, ik wat zou zeggen, 4 finalisten ben in feite bekend. Ja, die gaan bepalen wie er met de hangertjes naar huis te gaan. Dus niet op. Dat is nog net bekend bij de jongens. Nee. En daar staat kleer Joost van Weelden. Die staat voorlopig op het zande plak. En maakt dus oer de 15 meter 54. Maar dat slag het hem net. Nee. Veel met zijn hoofd aan de ene kant van de stok. En hij bluwt stiekje op het zande plak. En die is daarmee sowieso uitgeschakeld. Dat is ook Maar nu komen de twee toppers nog. Roy Velis namens Holland en Arend Veenstra namens Friesland. Daar in die jongensgroep. En beide zijn ze nog net plaatst. Hier hebben we Nou. Rien Baas, de Nederlands kampioen. Kan die een dreun uitdelen? Dat is de vraag. Hij springt net lekker in, maar komt vol heeg. En ik ben Joris. vier, ja.
Nee, volgens mij gaat er het baltje Ja. in. Hij jeugt en hij denkt, ja, wat heb ik net? Tuurlijk, 2044, hier er al staan. Hij weer al de fieste. Wat een serie bouwt die Ja. man hierop. En de insprong, Frederik, hij komt er helemaal niet lekker in. Hij zakt het even door die ermes. Safir had er de stok dus Hij blijkbaar heeft staan. hem zo griezelijke vier en hij springt heel los uit. Hij komt er net horizontaal uit, maar met een enorme sweeper. En toch zweeft er dan heel vier. Hij pakt er echt decimeters mooi. Efficiënt. Ja. Heel efficiënt. Nee, er is net niet verder. 20 meter 41. Oh, 2041 nou. Dus dan leidt het baltje correct net op het juiste plak. Dat is ik maar een indicatie vanzelf. Maar 2044 en 2041, Ja, dan ben je maar- toch wel met glans de kop in. Ja, dan ben je lekker bezig. Er worden veel zijn papa geworden of worden papa. Dus, Ja, de man die achter hem aankomt straks is Bart Helmholt en die is die boetende sector. Maar wij zien even bij de vrouw. hier Ja. gaan we kijken naar de tweede sprong van Gerberg Oh, wat Steenstra. zit er weer mooi in, Famke. Wat zit er weer mooi in. Maar ja, de stok won net. Die gaat net om Maar derde Gerberg punt. Steensma had toch een topdag, hè? Want zij Zeker. had een schoftvoetwest op stage, had maar één of twee wedstrijdjes sprong. En sprong Joert voor het eerst oer de 4 meter, 4.02. Dus sloot je sowieso met een NWM-triangeltje, een PR. En het was voor haar al een enorme verrassing om in die finale starten te maken. Maar dit is wel het eindstation. En Ja. daar bedoel ik mee. Die stok even op safe. En dan richting Ja. de vierde afstand. Bart Helmholt. Roy Velus en Bart Helmholt, waar zal eerst? Ja, dat is de vraag. En inderdaad, Roy Velus, dit is wat belangrijke sprongen, jongens. Want Bart, die schatten we Ik toch denk niet dat zeker Bart in. Helmholt, nou die Ja. shot even. Die liet Roy eerst leppen, volgens mij. Ja, hij houdt het nooit gewoon. Zevende plek. Ja, voor Roy Velus moest het dan net ontdenken dat deze jongen de finale net helpt. Ook nog wat leppen. Roy Velus, Roy Hij is Hollands kampioen. moet natuurlijk Nou, En net die lekker, maakt hè? nou werken, ja, die Hij maakt doet het werken om vol. erbij te komen. En nou, ik denk dat er het opredt. Ja, maar als dan nog is dat die jochetje 63 de dier al sprongen hebt, maar ik 8,84 en 8,66, ja, dan is dit tot nota een hele matige wedstrijd. Maar goed, laten we Bart Helmholt eens oppakken. Ja, want- Roy is altijd heel relaxed. het is zou nou ook toch alles mooi een niks. zijn. En dat is vaak het moment van Bart. Tje, Kinderen maar door een punt krijgen en kinderen Nou. nog De 3 en 4. in de buurt van die 9 meterlijnen. Nou, in ieder geval verder dan die 18 meter 25. ja, dat Dus is weer. daarmee wat- wipt hij voorlopig Sietse Bokma uit de top 8. Maar Precies. komt in Ja. ieder geval. Rint al een beetje. Hij Zo rent van- al nog, kerel. Nou, ik vond het het doet al wat zeerder als dit was in de 4 verliezen. Het jongste er wat hoor. Maar tot respect, hè. Ik bedoel, hij is er weer bij. De beste lieper die we eer gewoon hebben. Perste er dan toch met Precies. Precies op 8 al liggen. redelijke mak toch zo'n sprong uit. Ja, en hebben we net weer dat hij nog altijd de trotse scoresrecordhouder. 21 meter 64 op 6 juli 2016. Er is maar één lieper die er ooit 4 centimeter verder liept heeft. En dat weer natuurlijk Nat Bronsma op het FK in 2000 jongetje. Frieske record 21,68. Dem Fiverooien bij de vrouwen. Oudere recordhoudster en nou. Maar toch 14 Ja, meter ja. bijna. En dan is er nog niet meteen uitgeschakeld. want Dan de ken het vierde nog plek voor Dimfy, van Maureen baas Joyce, van Rooyen. 13,41. Ja. Wilst Bart Helmholt 18,72 noteert. Dat is voor hem de eerste afstand van de dij. Ja. Maar ik direct de drempelafstand, want het is het 8e plakje. Vijf roept die Ja, over op de tafel, wip. volgens mij. En En dan, Sietse Bokma is de eerste die het eigenlijk wil denken zelf van ja, Moet dus ik moet en ik zal ik naar die finale. springen. maar we de nog beste even acht. melden, denk ik, dat Roy Velus hem wel degelijk in die top 4 van de jongenssprong had. Hij noteerde 15,85 meter. En dat is voorlopig het derde plak. Ja, dus die zit er gewoon bij. Maar Arend Veenstra, die het nou op de baten staat, die zit er nog net bij. Nee, en die moet dus 15,74 springen. De afstand van Thomas van der Goort. Om in ieder geval bij de beste fjouwer te komen. En dus nog een derde en vierde poging te maken. Dat is de eerste opdracht voor Arend Veenstra. Want die wil je vanzelf echt weer omzien in de finale. Ja, die moet en die zil erbij. Maar goed, hij moet het wel zelf doen. Dus richting de 19 meter om door te kunnen. Hij shot naast hem en dat had alles te krijgen met Sietse Bokma.
De leider in het klassement in Friesland dus. En wat doet ze? Zit er goed in, zit er goed in. Oeh ja, kinderen. Ja, hij giet er. Fantastisch, Sietse Bokma. Wat een topsprong. En dit kan wel eens in de buurt van zijn PR Ja, komen. 20 meter 76. Jongens, dat is zijn PR. Een klasse sprong van Sietse Bokma, hè. Ho, en het moest, hè? Poeh. Het moest. Ja, en hij weer nog. Arend Veenstra, binnen jongens. Ik die maat. Ken die hem? Oeh, Nee. Deksel Arend. Dit weet ik net. Ik vrees dat het te min is. Ja, ik heel bang. 50-74. Ja. De man die in de eerste wedstrijd PR op PR op PR stapelen. Uitkwam op 18 meter 20. 20-75. Sietse Bokma op Sietse 4 Bokma. centimeter onder zijn PR. Ja, Maar goed. goed. Hè? En dat betekent ik dat Bart Helmholt Ja. al klaar kan. dat is dan wel weer jammer. Maar goed, we zijn hartstikke blij met de afstand van Sietse Bokma. Maureen Boys, bij de vrouwje. Steert vijfde en verbetert haar net. Dus Maureen Boys, zullen we net waarom? daar zit het erop. In de finale. Dat is toch wel een verrassing, Ja. want die had toch echt een persoonlijk record van... 15-71, ja. Dat bedoel ik. Ja, Thomas van Midden, 1884. De nieuwe drompelaar staan bij de senioren is 18 meter 84. Stiert nou nog opname van Thomas van Midden. 15 meter 42. Ook hij gaat niet mee die finale Dus in. de limiet wordt opgeschroefd naar Dat we dat de gaan ronde waar we mee zien willen. ja. Michiel, Roy en Thomas Alleen nog van de Rood. allerbesten die zullen we straks waarom zien in de tweede ronde met 2 extra sprongen. Nou, Arend Veenstra. Ja, wat verdorie net. Arend Veenstra die komt daar 15 meter 42 en daarmee wordt hij gewoon zesde Ja. van de 8. Het is En dat is iedereen toch wel sneu. een verrassing. Ja, op 10 juli springt er 18-72 in Weesum. Ja, 1827. Oh, 18-20. 1827 is in Oh. PR. Dat staat natuurlijk al Heb ik Ja, het hij even. al die andere wedstrijden in 1680, 1681, Precies. Santjes afvallen, Santjes 70. Dus ja, hij had een mindere dij. Daniel Kluistra, nee. Ja, die zit nog gewoon Ja, hij stevig zit er op het wel bij, vierde hè? plakje. Ja. Maar die nieuwtje 34 van de eerste sprong. Precies. Die zit eigenlijk heel safe op dit moment. Ja. En wie vermijdt je toch wel een beetje verrassend. Dat hij met 18-74 de finale helemaal. Maar vermijdt je van de Joen dan jochentje 34 en ook gewoon keurig vierde staan. Dan doe je het netjes. Je ziet weer Mark van der Horst. Ze krijgt 18 meter 18 en zit er nooit weer mooi in, hè? Ja, keurig. Ja, draait een leuke wedstrijd voorlopig. Zeker. Had al 18 meter 18 staan. Ik denk net dat er hem nou verbetert. Nee, hij stond te redden met 18 meter 18. Dat zilder denk ik bloeien. Ja, het kan eraan lopen natuurlijk, maar tot nu toe gaat En dat is de afstand, op dit moment de vierde afstand, centimeter 26, Riemer, Durk, Krol. Ja. Julian van Eyck zat ook vanmiddag in die groep die ik niet heb gezien, maar haalde dus wel de... Kunnen we nog even melden dat Dimfie Baas van Rooyen, met haar tredje in 88, voorlopig op een tweede plak staat bij de vrouw. Ja. Dat is echt knap, want zij is al een periode lijn ophouden. 1358. Springt dus nou even als toerist mee in feite, maar Precies. let zien dat ze net van niks jarenlang recordhoster van Nederland geweest is. Kijken we naar Julian van Eyck. En wat kan Julia van Eyck? Eerste Ja. sprong weer een weersprong, maar dit is vol de battery, hè? Ook voorbij de 14 meter. Nou, als dit over de 14 meter is, en dat is het, Ja, zit zij bij de top 4. absoluut. Die trekt je in 58, dan gaat ze dik en dik doorheen. Hippo, I. Jampoei. Goh, Dus Mooie sprong daar wordt het dik op scoren. voor Julia. Gaat En dan Ja. ligt die Hollandse vrouw die haar toch even van de goede kant zien in die tweede ronde. precies. opgeschroefd. Tweede plak, Ja, derde mooie plak. wedstrijd, hoor, tot nu toe. Spannend ook. Ja, hele aardige wedstrijd. De 14 Die duidelijk Nou nou staat in alleen de nog climax Sigrid te Bokma werken. daarboven, voorlopig. Ja,
Wat dat betreft, de Bokma is weer lekker bezig. Sietse Bokma dus 2025, de leider bij de Mali. En Sigrid Bokma, eerste sprong 15.02. Onderleiding bij de Frali. Hier zeggen we Erwin Timmerarens, 18.01. Daar moet wat bij. Nee. En dat doet er net. Nee. En dat is ik een verrassing. Dan is dit een van de favorieten, want deze wint geregeld wedstrijden in Holland. Ja. We kennen een crossroad. Dan kunnen we nog melden dat Julia van Eyck 14 meter 16 noteerde. Daarmee de derde plak had bij de vrouwen. Vierde plak is daar voor nou Dimfy Baas van Rooyen, 1388. En hier zeggen we Harmen Timmerarens. Ja, die springt op het jongensbaltje. En dat is net 4 genoeg. En dan denk ik dat dit betekent dat Harmen Timmerarens exit is bij de junioren. Ja, Sigrid Bokma. Die mij dadelijk bij de vrouwen van start gaat comfortabel onder leiding bij die 15.02. De enige vrouw oer de 15 meter. En dan is dit in feite een bonussprong. Ja, dat klopt. Want je kan lekker beziekje die afstand nog wat scherper te zetten. Dan laat er nog wat heger voor iedereen. Klopt, En waarom net, want ze zit lekker in de wedstrijd. Ja, zeker weten. Maar het is wel verrassend dat zij op dit stuit de enige Friesin is in die vrouwensgroep die in de top 4 zit. Ja, en dit hier Dat is is net wel een... een tikje wijzen. Dat je een Duitse titel won hebt, hè? Dat verbaast me eigenlijk. Want ze springt dit hier ik wel weer constant knap. Ja, maar ja, ze had een Tessa Kramer en nog een paar die het echt goed springen. Ja. Maar goed, dit zijn de titels en ze zit... Maar ze Zit er winnen het raar uit, hè? Want ze zit wel heeg. En ze is ik heel blij. Ik denk ze giet er 4 uit koers, maar ze... Nee. Dit is duidelijk verder dan het baltje. Duidelijk verder dan 15-0. Dit is de wedstrijd voorlopig van Sigrid Bokma, want die klapte hier aan een oren 4 afstand eruit. Ja. Want hij moet niet een Bokma dus, want het ben al een top afstand. Ja. Goh. Ja, maar met even naar bezig dingen. Ik weet dat ze straks even naar de dopingcontrole moet, dat hij wel goed spul weer, maar... 15 meter 44. Ja, ja. En dan toch Sigrid Bokma hele goede zaken, hè? Ja. Ja, wij willen ook heel graag weten wat Nart Bronsma van doel is. Staat voorlopig op het 6e plak. Maar daar moet wat bij. Maar hij wil heel graag er wat bij halen. Oh, En daar Mr. Shen. komt ik wat bij, want als hij Ja. je nodig trok, zo! Ho, ho, ho. Dat is naast het baltje. Ja, wat een lekkere wedstrijd, jongens. En Net dan Bronsma. hebben we hier de nummer 1 en 2 Ja. bij de senioren. Dan kent het verhoren. Precies. Wisse Broekstra, bij de junioren, want die mat hem nog plaatsen. Ja. Die mat hem nog plaatsen. dat dokter. En die plaatst hem. Ja, Hoe? maar werd het lekker Voorlopig insprong. tenminste. Maar voorlopig inderdaad. Oeh. 20 zondag van Nart Bronsma. 2 centimeter. Ja, van heerlijk. Sietse Bokma. Heerlijk, heerlijk. En de nieuwe leider in de topklasse. Ja, we naderen die 21 meter, want ik denk dat we die kampioen echt opgaan. Ja, het komt echt los. Wat een opbouw. Want ik zeg Siets, ik bedoel, die giet nog 4 uit koers, goed makkelijk. Die is ik nog lang net uitleeptjoen, die had nog 2 sprongen. Die 21 meter zitten voor Sietse ik absoluut in. En naar 20 zondag, lekker, heerlijk. Wisse Broekstra noteert 18 meter en 5 centimeter. En dat betekent voorlopig het 4e plakje. En dat is dus kiele. Ja, zeker weten. Want er komt nog een Minne Smit en nog een Peter Faber en nog een Riemer Deur Krol. Ja, En die kennen alle treien echt 18 meter 5 springen. Poeh. ja, het is eigenlijk heerlijk om zo'n sport te beleven. Zo'n sport is ik. Ik bedoel, wij zitten hier natuurlijk letterlijk eerste rij. Maar ik vind het wel heel aardig. Hè? Ik bedoel, het is berenspannend. Hier en daar een slagveld. Maar er wordt kwalitatief in alle categorieën gewoon uitstekend presteerd. En dat maakt het vierliepen natuurlijk ik zo mooi. We kunnen er alle wel inspringen, maar we willen ik zo nou en dan 4 sprongen. Het is net van niks vierliepen. En daar hebben we op trakteerd. In alle categorieën. En daar zijn we hartstikke blij mee. En hopelijk
Marije Reitsma. Dat Zit nog net in de top 4. Ken dat nog, Marije Reitsma? Ken dat nog? Nou. Dit ziet er een stuk beter uit, hè? Ja. Ja, oer de 14 meter. En het vierde plak is Tredje 88. ja. Dus zij springt Dimfy Baas van Rooyen toch net de eerste de beste. Nee, die stuurt ze gewoon naar huis. De finale wij. Ja, Voorlopig. Anne Galema. Die ging de eerste sprong te wetter, maar die moet toch ik in dit geweld terug naar die finale. Die boven toch ik graag waarom zien. Ken het nog Anne Galema? Die maakt metersmeidje, maar het is werken. Ja, Ik vrees met grote vrezen, maar dit kan wel eens te meer wezen. ja, de insprong misleren. En toen zei ik al gauw ik ontklimmen. Hij leert als het ware wat een slagje erin. Hij hit in de gaten. Het giet mij net lukken. Persoonlijk record van 21,40 meter, maar de hest op dit stuit even weinig gewoon. Want Anne Galema kan een streep erheen. Dat is jammer. En dat maakt een rustig een verrassing nemen. En een verrassing. Maar het is wat het is. Minne Smit dus. En daarmee is Dimfy Baas 8:05. Oeh, heel lekker insprong. Die gaat wel een heel eind uit koers, hè? 18 meter Nee. Minne zijn wedstrijd zit er ik op. Hier die er ik meer van voorstelt. Dan ben ik van het Tjoegen. Won 2 wedstrijden al en dan wil je hier ik presteren, joh. Maar goed. Ik heb nog wel even melden dat Marije Reitsma 4,28 meter noteerde. En daarmee voorlopig het derde plak inneemt bij de vrouwen. En daar is nou de drompel aanstaan die 4,16 van Julia van Eyck van iets krijgt. Ja. Ja, op het moment dat je hem dan springen, zo'n 4,16 meter denken van nou, ik zit wel goed. En nou in één keer is het volledig op de wip en er komen nogal wat sprongen. Hè? Dus, dat is de rustige groep. En Femke Rispers, waarom net? Die had ik een prachtig PR van 16 meter jochentje. Ja, dan zou je toch denken, 14 meter 16. Dat moet er zeker in zitten. Ja, wie springt Wisse Broekstra uit die top 4? Wie gaat er voorbij die 18:05? Is het Peter? Of misschien ook nog wel Rieber Durk Krol? Dat is dus nu even een opgave. Ja, Anne Galema, daar konden we een 18,02 meter van noteren. Maar ja, dat is gewoon net meer als het ziende plak voorlopig. Ja, het is... En meer wordt het ook net. Nee. En dan ben je het net goed genoeg voor de top 8. Verrassend. Femke Rispers. Dan moet het nou gebeuren met Femke Rispers. Oeh, dat slag het net. Nee. En dan leidt toch een van de mogelijke kanshebbers er hier echt uit bij de vrouwen. Ja. Femke is nog jong, dus die kan nog heel wat jaren mooi. Dus, Ja. Maar goed, hij joert even weinig gewoon. Dat is slechts een schrale troost, maar het is wat het is. En ja, de leppers die nou nog komen, bijvoorbeeld deze Thomas van Midden, die weet al dat ze sowieso een derde en een vierde poging hebben. Dus dan kan je ik wat risico nemen. Want je hoe je net met de pleertje voor de beste 8, dat hij al die in mijn eerste sprong. Ja, hij bleef achtste. En op dit stuit bloedt hij dus 8ste. Want Wouter van Midden stiert 6e en Jacco stiert 4e en die kennen haar nog verbeteren. Ja. Blijft natuurlijk in actie in ronde 3. En dan ben ik 2 heerlijke leppers. Ja, ik bedoel Wouter van Midden, PR 2084. Peter Faber, bij de junioren. Geen goede insprong. Nee, ook die kan een streep erop en ook die valt boeten de top 4 bij de junioren. Ja. Poeh, Het is, er is nog hoop voor Wisse Broekstra. Er is nog één man die het hem eruit springen kan en die komt dadelijk om beurt en dat is Riemer Durk Krol. Want en Rutger Haanstra en Reinier Overbeek stienen al boven Precies. Wisse. Maar Riemer Durk stiert 5e. Peter Faber dus uit. En zal heel graag mij willen naar die finale. Ja. Riemer Durk Krol, hij kan daar nog in die top 4 hebben. Ja, en met 18:05, dat kan hij. En ik zit even te denken, Riemer Durk, die had zijn PR dit jaar geklept, hè? Ja. Die 18 meter zantig. Dus Absoluut. ja, dat... Hij had wedstrijden dat het helemaal slagert. Ja. En dan springt er een PR en dan zei ze met hem naar de andere wedstrijd hoe ze het hebben, want dan springt het 3 keer weer. Oké, die viel tot half van tevoren. Verdorie, mensen laten ze nog een week kijken. Ja. Als je die wedstrijd daarna, dan komt er een tosje bij en een pom en weer een PR. Dus Ja. dat is een projectiel, hij kan alle kanten uit. Precies. Je weet het nooit meer in mijn Durk. Maar dat het in hem had is wel helder. Bij de Famkes, bij de vrouwen moet ik zeggen, bij de vrouwen, Demi Groothedde, die stond een skoft vierde met 13,58, maar die had nog niks jongen, daar met een behoorlijk schepje bovenop. Nou ja, dat is in feite een van de toppers uit Holland. Ja.
dat zij zich nog En die plaatsen zit nog net in die top 4. Nee, maar dit giet er een blikje. Nou wel, Oh. denk ik. De meesten. wel een hele tijd richting. Ja, Dit een eind uit koers. Dat is het wel. Maar het vierde plakje, ja, dat is die 14-16. Daar kan ze toch nog wel eens in de buurt komen. ja, denk ik, Frederik. Dan ook maar goed bij. Als ze in de sector bloedt, dan zeker. En ben je er niet Oeh, meteen dat- uitgesprongen. Liek het er wel op. Wouter van Midden. De nummer 6 op nota bij de topklasse. Kan die Oh, daar nog wat jongens. centimeters bij krijgen? Nee, net in deze sprong. Moet ook loslaten. En dat betekent dat hij als nummer 6 meegeeft naar de finale topklasse. Ja. 14 meter 63. Pakt daarbij zelfs ook. Jacco de Groot, ik heb zo aan vermoeden dat hij dat wel lekker vindt. Ja? Dat die twee Friesen, Sietse Bokma en Nat Brons maar 2024, 2027 springen. Dat Ja, prikkelt hem natuurlijk ik even om Joen. maar wij willen even naar de junior toe, want die bepaalt hoe de finalisten eruit ziet bij de junioren. Riemer Durk, Krol, Uitheeg. Meldt hij hem wel of net in de top 4? Riemer Durk, Krol. Oeh, die maakt verrotten. Nee, Te weinig tijd. En die redt het net. Hij redt dat niet op Nee. en dan weet En dan kan Wisse Broekstra Ja. opgelucht worden, Helly. Want dan Precies. geeft hij mij 18.05 als nummer 4 toch nog correct mee naar die juniorenfinale. En Ja. dan is plotseling alles weer mogelijk. ja, hij zal Riemer Durkje wel even tracteren op een lietsversnapering. Want ik denk wel degelijk dat het er even ja, nageltje bietend achter op een batter ziet van hoe komt dit. Maar het Ja, rit van en hem die goed Demi aan. Grootheden die had gewoon 14.63 en die staat nou gewoon op tweede plek. Ja? Ja. En dat betekent dat plotseling die 14.28 van Marije Rijsman nou de kloppen afstand Ja. is. Jacob de Groot, ja. Aantal 20, En dan weet je dat een Marit van der Wal bij Wiegeleaks en een Fabienne Overbeek, kopvrouw van de Hollanders, nog matten. En een Tessa Kramer nog. Ja, maar het van der Wal die staat nou op de batten. En die verwacht je weer in het Heidenschip. Daar komt ze. Het Toch. is alles of niks van Marit van der Net Wal. een lekkere oor, hè? Maar Alles wat of maakt niks het van dat Marit uit? van der Wal. Oh, En daar het gaat wordt ze. alles. Ja, Want dit is genoeg hè, voor een top 4 plak. Dat waar ik wel te zeggen. ja, Want dit gaat richting die dikke 15 meter. ja, die Goh. komt in de buurt van de 50-44. Wat maakt het 44. het spannend, die Marit. Marit van der Wal. Ze krijgt voor een kroep van mij, van Paak en Bebbe. Ja. Nog nooit gewonnen. Oh. Ja, want ik vond de oren in. Heel Net matig, super, heel hè? matig. Ziet een Maar- beste havering in. Kijk, maar hier zit er toch een beetje de stok op zetten. 15 meter 31. 15-31. 31 is het nieuwe tweede plak. En wat kan Jacco de Groot? Kan die voor een onval doen op die topafstand? Nee. 44. Net in deze sprong. Nog niet iets bij. Maar er is voor Jacco de Groot niks aan de hand, want hij gaat gewoon keurig als nummer 4 terug naar de finale. Sietse Bokma. Nou, netjes van Marit van der Wal. Thomas van Zij meldt zich op het moment dat het maat gewoon onder de kop van de vrouwelijkscompetitie. En staat voorlopig op een keurig tweede plakje, 15-31, achter Sigrid Bokma. Ja. En het vierde plekje. Ja, als dat nou stiet, zo'n ik zeg, ze kennen het 2 rondes, laten we de prijzen maar verdelen. Want bij de senioren 1 en 2, bij de vrouwen staan we er knap op. Ja, Als dat nou stiet. hou dit vast, zoals ze zeggen. Precies. Junioren Laura Maier hebben natuurlijk nog even bij Reinier Overbeek te dwaan. Dat wordt nog wel een... Maar misschien kan Rutger Haastra de boel even op scherm zetten. Een jochetje 32, Rutger heeft een PR van jochetje 84. Hij had het vaker niet. Ja, en hij kent deze Bathuis geen oor, want hij komt van het is Heidenschip. een beetje ontziekje naar de juiste vorm, maar de laatste wedstrijden toch een paar keer. Ja, wat mesterkes. Ja, een beetje wisselvallig. Hij kent het wel, hè? Dit ziet er knap uit. En misschien kent het nou wel. Ja, had er nou rug loopt, had er nou rug loopt. Oeh, hij gaat een Oh, hele blikse kaartus. te zien. Ho, ho. In de buurt van het balsje, maar ik denk correct net verder, maar ik wil een jongetje meter. Ja, hij komt, nou ja, dat is het. In de buurt van een jongetje 32, zou 4 zult net wezen. Maar wel het Spant erom. Pakte die laatste klimslag er niet bij. En hij ging Nee, en- een beetje het koers, dacht ik. Is dat altijd makkelijk praten, De speaker die maar vreeg het hem hier niet aan, want ik een beetje jou vreeg. Hij let een klimslag erin. te gaan. En ik denk omdat dat kwam, hij is daar bezig met corrigeren. Ja. Mag ik een applaus voor? Is hij is verder? Hij is verder. Jongetje 45. Tje, En dan gaan we bij de junioren ook een nieuwe leader. ja, Nou, maar het wat rijdt hier nog wel een ken- sprong te goed. Jorine Baas.
die kan lekker douchen dadelijk, opwarmen je. Haar wedstrijd is klaar. Maar klasse dingen ja, van Rutger Haanstra. Ja. Hij zet de grote Reinier Overbeek onder het werk. Ja, en dat is helemaal geen commentaar op zo'n baltje lijkt net altijd goed. Hè. Het is inderdaad puur een indicatie. Want ja, wij denken dan al eerder, het is het correct net. Maar goed, Het is gewoon het weet wel degelijk natuurlijk. tretjes centimeter verder. is daarmee dus uitgeschakeld. Fabienne Overbeek. Ja, dit En wordt het ik is bij van die Rutger zijn fiesta van dit seizoen. Ja, nee, die presteert uitstekend, maar 40 centimeter onder zijn PR. Dus Ook nog een keer springen. En we hebben natuurlijk nog En wat als, hè? Ja. Want hij hier nog wat rechter kent en dan hier dat laatste slagje wel kent. Hè? Klopt. Want je kan ik bewust zeggen van, ook nou trokkelem, Dan klem moet ik hem ik verder hem boeten de geven. Ja. sector. En Nee. dan winst er ook niks mee. precies. En inderdaad in een split second moet je dat beslissen. Ik jout je er dwaan van op die hechten even snel schakelen. Maar goed, hij kreeg een koude klap van Omke Pieter, Jurgik. Dus dat, Zo leuk wordt gesprongen. Nou, wat is het antwoord van Reinier Overbeek? Want ja, deze jongeman die rattelt de 20 meter seks uit de pols. ja, Wat doet hij dat nou voor dadelijk zo? Zijn tweede sprong. zo giet ik weer makkelijk. Ja, giet ik weer makkelijk. Oeh, Misgrepen. daar had er wel een misslag. Ja. Gaat het uit de richting. En dat wol zelfs bij hem net. Dus Nee, houd het nog even toch wel verder. Ja, Nou. ondanks dat nog redelijk 4. Rutger Haanstra daar Maar goed, 2 rondes aan de leiding gaat. Met Fantastische ontwikkeling. absoluut. Ik der. zijn beste Want na 2 ronden prestatie. Ziet het er van Friesland op dit stuit om zo te zeggen heel goed uit. Maar ja, de wedstrijd gaat op 4 rondes, dus we moeten eens naar net alles gaan. kennen een goede kap. Ja, We hebben nog wat dames te gaan. En misschien begint het hier wel, want Overbeek. hier staat Fabienne Overbeek. Had een persoonlijk record van 16 meter 18. Had de Hollandse leiderstrui hoor. Derde ronde. Ja, het zit in de game natuurlijk. Had het net van de vreemd. Suske van Reinier Overbeek. We hebben daar een mooi viertal. Fabienne Overbeek. Ging zo net dus te water. En wat gebeurt hier? Mij... 4,5 meter moeten gaan. En dat gaat Ze zit lukken. wel heeg in de stok, Niet, maar ze uit de gaat richting ik gaan. een eind uit Ze koers. gaat wel uit de richting, maar ik denk wel, het lijkt wel dat dit 14,54 is. Als ik En dat dan zo mat bekijk, ze oer de 14 meter 54 van Laura Maaien. wel verder te zijn. Spannend. Vanuit deze kant. Spannend voor 52 voor 1452. En dat betekent dat de favoriete Hollandse dame net niet. net meegaat naar de top 4. Zo. Het scheelt 2 centimeter. Ja, En dan gaan ze toch correct te 4 uit koers. precies. Ho. Na haar komt. Ja, dat is toch inderdaad een hele Redt het dus net niet. Ja, verrassende ontwikkeling. we zitten in de fase dat de knikkers verdeeld worden voorlopig. Ja, nou je zeg ik En dan is dit toch een behoorlijke verrassing, hè? ja, de meesten zeggen natuurlijk dat de publieke belangstelling hier, ondanks coronatijd, gewoon uitstekend is. Met protomees kunnen bij komen en die zeggen een fantastische wedstrijd. Ons kunnen we net zeggen. Dan krijgen we nu Laura Maaien. Ja, is al vierde. Is nog vierde, mag ik zeggen. Want die Ja, weet dat precies. mij haar nog een Tessa Kramer komt. Die Ja. nog net plaatst is. Nee, dus En die zoen we toch eigenlijk ik wil heel graag in die finale zien willen. ja, die Want- zou er eigenlijk gewoon bij moeten. Ten koste van dan die Laura Maaien. Kunnen we nog melden dat Reinier Overbeek mij een dikke misslag toch nog Santje 81 noteert. Ja, Maar ja, die nieuwtje 32 van hem is goed voor het tweede plak in het tussenstand. Achter de verrassend sterke Rutger Haanstra bij die nieuwtje 45. Ja, Laura Maaien Gewoon aan de goede kant. staat voorlopig vierde met 14,54. Zal richting de 15 meter wollen. Dan zal ze voorbij het derde plekje moeten. Davy Grootherde, 14,63. Dan is Laura in ieder geval 7. En zit er nog meer in van Laura Maaien. Het ziet er wel net onaardig uit, En maar dan komt zij ook in de buurt van die 14,52, ik denk net dat het verder is als die 14,54 van haar. Zij die 14,54 nog ietsje nee, en dan is het on Tessa.
Ja. Die weet wat ze dwammert en dat liek het. Een vrij eenvoudige opgave, maar ja, toch op maar even, hè. Dat is... Aan de andere kant, 40-54 is, dan moet er toch wel aardig wat goed gaan Ja. in een sprong. Absoluut. Moet al je wel even kloppen. En die is correct. Liek het wel redelijk goed te gaan, maar kwamen ze gewoon boven de sector. Ja. Dus dat weer wollen sprong wist verder met kerst. Je bent aardig bij de stok steenmunt. Laura Maaien verbetert haar toch nog, jusjes. Het is nou 459. Ja. En je weet nooit met die 4 laatste centimeters centimeter goed voor wezen kennen. En nu gaan we inderdaad met Laura Maaien mee. Of gaat Nou, die kan even naar de wachtkamer. Dan komen de 2 hele minuut. Ja. Ja, dan is het enige sprong die nog te gaan is in deze tweede ronde, is de sprong van Tessa Kramer. Ja, en toch wel een compliment vind ik, Frederik, van de wedstrijdleiders, maar ook de coaches. Want het is toch, ondanks dat het tretje vooral in, denk die groep is vierste grut, maar we komen aardig leuk uit. Natuurlijk met nou even Tessa solo springen. Nou, dat vindt ze helemaal niet slim. Mooi de camera's op haar gericht. Ja. Alle media-aandacht die je maar hebben, maar het komt toch aardig uit, want dat kan gevaar wezen. Hè? Als de limiet ja, misschien toch wat te leeg is, nou, dan moet de NWM-commissie maar eens zoeken. Misschien moet hij bij de vrouw wel een fitje heel, dat zou ik een goede ontwikkeling wijzen. Of 15 meter, nog eens gek. Maar goed, je kent ik zal litten en dan gewoon genieten van het feit dat er zoveel vrouwen die finale heli. Nou, het is in elk geval een vlakke constatering dat het niveau in de breedte bij de vrouwen omheen gegaan is daar en hier. Absoluut. Want 14 meter wie een Scotchelien echt nog wel een behoorlijke hap, maar er zijn nou een protte die dat intussen heli kennen. Ja, en het zit heel dicht bij elkaar. Hè? De ene dag wint die, de andere dag wint die. Het kan alle kanten op. Nou, Tessa Kramer had maar één opdracht en dat is deze keer wolrjocht toegegaan. Want dan had ze die afstand, dan leidt die extra maar op 15 meter. Ja. Maar dat is makkelijker zijn als die. Ze won 3 van de 8 wedstrijden, dus ze is dit seizoen prima bezig. Ja, en 2 PR's al. 2 keer een PR, 3 dagoverwinningen, ja, lekker bezig. Maar ja, dit zijn de titels, hè. We hebben natuurlijk een Fries kampioenschap, we hebben een Nederlands kampioenschap. En dan komt de Nederlandse Vierlijk manifestatie. Dat binnen de titels die het echt tellen. Weet je, een hele hoop duidtitels wat voor inleveren die willen. Alle egen op Tessa Kramer. Maar die prachtige loop. Ja. Oh, Ze griep mis en ik... Nee. Daarmee is de hele kracht eruit. Ja. En ze weet het. En dan is dit toch echt een grote verrassing, hè? Zowel de kopvrouw van de Hollanders als die van de Friezen net mee naar de damesfinale. Nee, dat is heel erg jammer. Heel sneu ik. En ik jammer voor de wedstrijd, laten we dat ik voorop stellen. Maar het is zo dat het is en je doet niks aan. Toen zouden ze het bij de eerste sprong al. Haar enorme oren in. Dan moest hij nooit. Als nou die polstok daar zweeft, moest dat wel in één keer omzetten kennen in kracht als die ook oploeken krijgt. Ja, en dan mist ze nou. Dat is de crux bij haar. Ja. Die eerste slag, als die klapt, dan komt het gehoord. Ja, en dan ging het nou justjes mis. Ja. Nou, de polstokken stedel weer bij de oren. Categorieën, de jongens. En Ja, de het senioren. deelnemersveld is halveerd, hè? Precies. En je zult zeggen, kennen, nou gaat het echt om de prijzen. Weet ik deze Isbrand Galema. 893 op dit stuit is beste afstand. Nou, daarmee is Dieter Zonde. Hij wil natuurlijk zeker richting het podium. De top 3. 2041, dat is de tweede afstand. Rien Baas, de Nederlands kampioen. En die kent Isbrand vol aardig. Want hij we de vorige tweede bij het Nederlands kampioenschap op maar 1 centimeter. Isbrand Galema dus. Kan hij hem ik mengen in die top 3? Het ziet er wel goed uit. Gaat iets te rap. Wel een mooie sprong, hè? Komt wel hier weer voorbij de 9. En nog wat uit koers. Ja. Maar goed, hij had nog een sprong. En soms heeft zo'n sprong ik nodig om even te weten waar de pols nou precies tegen maakt. Ja, om het goede gevoel te krijgen. Thomas van der Goort, dat is toch een verrassing dat hij al bij de beste fjouwer zit. Thomas van der Goot, die Ja. nog 2 keer de sprong heeft. Maar dat mooie PR van die 1575, Ja, en vanmorgen, of vanmiddag al een PR van 15 zien. Dus die is lekker bezig, joh. die had sowieso een topday. Het een topdag, maar als dan ik nog een bronzen plakje wierp, maar brons pakken kerst, zou natuurlijk helemaal mooi wezen. Hij stiet nou vierde. Had al 14,49 en die sprong ging al heel erg goed. Kun je dat dan nog een keer opnieuw doen?
dat de sprong al zo mooi en goed was. Nou, dat lijkt wel alleen... Lize van der Kraap. Nee, die kan haar deze keer net verbeteren. En Blielt dus voorlopig gewoon op het tweede plakje staan. Ja, maar die 14,49 van haar. Ik heb het idee dat het Olympisch vuur gedoofd is. Ja, dat had u misschien al lang gezien. Ik niet. Wel, ik ben heel veel blij wezen, Frederik, dat het waar. Ik bedoel, het houdt hem fantastisch. En de wind valt nou ik behoorlijk fut. Dit binnen echt. Ja, dit binnen de Joen zou wel veel hebben. Natuurlijk hebben de lauwe ambitie een mooie zonsondergang bij. Maar Eerlijk werd, ik vermoed even net af. nee, hier hebben we net op hoopt. Alleen nog vanmorgen dus, toen ze ongevangen zouden het zingen worden, toen moest het even een uur uitgesteld worden. Toen ruimde het hier behoorlijk. Maar de rest van de dag is gewoon droegbleun. Wil ze nog even melden kennen dat Isbrand Galema toch zijn beste sprong van de jongen produceerde. 9 meter 9. Ja. Dus de opbouw, daarmee keert het net aan. Nee, wie weet. Maar verder als het zesde plak voorlopig brengt het hem nog net. Rien Baas dan. Die gaat natuurlijk de onval nou plegen. Hij luidt te redden op dit stuit. 2041 en de Friese kanon Sietse Bokma 2075 en Nat Bruisma 2077. Neem van mij aan dat deze Rien Baas er alles ondwang gaat om nou over die 21 meter te knallen. Want ik denk, maar dat is slechts een gedachte, dat we Joen als winnaar van de NWM bij de senioren over de 21 meter gaan. Hij komt er aan baas en het zocht er goed uit. Het zocht er goed uit. Alleen dan ga ik het wel wat uit koers. En ik denk te volle. Ja. Ja, hij loopt hem naar rechts. En dat kost het hem de nodige decimeters. Joggen wij bij Hanneke Wester, bij de Framkes. Want wat kan Hanneke Wester jaren in de eerste... Ja, hij giet! Maar hij hij giet wel wat briek. Ik denk, ze kriet hem ik nog goed de punten, dat doet ze ik. Het scheelt haast niks, Nee. maar wel krijgt de volle. Dus Hanneke Westert, de leadster bij de Famkes met die 1488, weet haar in deze sprong nog krijgt net te verbeteren. Maar ik zei, weet nou wel waar die stok steken. Ja, En dan gaan we verder met Sietse Potma. En hier gaan we kijken naar Michiel Sielstra. En ook Michiel Sielstra. een poging. Maar dat prachtige PR van Ja. 1598 voorlopig nog gewoon op het tweede plak. Strijd voor een plaats. Wie de jongens. 1625 van Gerrit Terpstra. Ik denk Die net gaat dat daar er een aan verbeteren de had. Jere. En nu weten we wel dat Roy Velus veel en veel verder kan. Maar tot nu toe is dat nog niet gebeurd. Dus dit is de verste afstand. En die 1625... bij de Famkes natuurlijk. Hanneke Westert, mooi dreiging, maar het verbetert dus net haar afstand, 1488. Nee. En dat betekent voor Inger Haastra of Susanne Mulder dat dit natuurlijk wel het moment is om er even flink druk op te zetten. Ja. Door die 1488 voorbij te springen. Het klinkt zo eenvoudig. Goh, Michiel Sielstra, die flikt het weer. Toch een nijper PR en nou voor het eerst oer de 16 meter, 16-0 zo'n. Dat ging makkelijk. Daarmee blijft hij nog wel tweede staan, Ja. want Germ Terpstra hier 16-24, maar ik van Michiel Sielstra hield, krijgers van Thomas van der Goort, een topday. Ja. Overgenomen gisteren na buitenpost. En ja, die zetten toch wel even daar alles even. Welke sprong pakken we? Ziet ze Ja. Bokma's die het kleer Natuurlijk, Sietse Bokma. Of Sietse Bokma ook En door kan zetten. bij de Famkes Inger Haanstra. Misschien nu die finishing touch kan maken door... We moeten even zien wat als eerste En ik gaat. denk wel dan die 21 meter te springen. Inger Haanstra gaat als eerste. Ja. En het zit eraan te komen. Maar de vraag is wanneer. Nee, En die die gaat net redt op het de nou ene net punt. op. Inger Haanstra. Iets te volle risico's. Dat brengt dus bij Sietse Bokma, die is al douane met zijn onderin. Eerst Sietse Bokma. Kan die hem nog een keer zo mooi stilklimmen? Ja. Oeh, dit shot er wel. Maar hij- Krijgt de verkeerde richting uit. En ik vrees dat dit boetende sector gaat. Maar hij had de smaak wel te pakken. Hij is in vorm, dat kunnen we rustig stellen. Om het dan straks in die vierde sprong te gaan doen. Maar ja, die Rien Bij die springt, ik ben gewoon een jochentje meter 50. Hè? Ik bedoel, Ja. die had al 20, 44, 20, 41 en dan nog even een jochentje meter 50. Dat voor gemiddeldes krijgen Hoeveel vierde is niks. afstand is hij kapper? Ja, maar hij doet het wel. Dus je houdt wel aan dat team als je vierde sprong, ik nog wel wat in petto heb. Lisse op 2, Inger op 3, Susanne Mulder daar vierde. Net een centimeter achter, 14 meter precies. Hier zien we de leider bij de jongens, Germ Terpstra. Kan die er nog eens een beste skep bovenop dan? Hij beziekt het.
Maar hij ik te vol uit koers. Springt voor de seniorenbaten uit. Dus ik denk net dat dit opmetten wordt. Nee. Goed in de sector. En dan moeten we eigenlijk een beetje hopen voor de Friese jongens, dat Roy Veles hem een beetje inhoudt of net die vorm heeft die er normaal heeft. Want dan, ja, bij alle respect, knalt er nou helemaal hoe die jongens heen of is je vierde sprong. Maar goed, ik Roy is natuurlijk maar een mens van vlees en bloed. En dan moet ik maar weer even krek even slaggie. Japanse thema. Ook ziet ze Bokma is buiten de sector, net als Gerben. Ja, dan meen ik wel dat ik daar tevens op de tribune zitten zeg. Oh. Praten mij aan. Galema, ja, dan zeggen ze meestal misschien tevens op, maar oh ja, waar is die? Ja. Die had het hele seizoen aan het meiden. Nee, die had een slepende knibbelblessure en die kan eigenlijk net trainen en springen. Dus ja, dan komt er toch een beetje een vreemde kink in de kabel, want een fatsoenlijk aanschiet had wel ik net van hem nemen kent. Nee. Vlienier had er naar mij in. En hoe? hier woeder ik mij waar, maar ja, die stiert voorlopig op het spel. En het is maar zeer de vraag of hij nog in actie komt dit hier. Nou, Hier komt Susanne Mulder. Susanne Mulder. Ja, Susanne Mulder. perst er nog een Weer sprong een uit. keurige sprong. Meter, en als we het dan hebben over het derde plekje, Inger Haanstra 14:01. Ik denk dat Susanne Mulder daar Ja. wel aan voorbij De commentator houdt het direct om. Waarschijnlijk is het wel verder dan, net verder dan de 1488 van Hanneke Westert, maar wel verder dan de 1401. Komt u eraan. Kan hij Daniel Van Inge Kluistra bij de senioren die zo verrassend aan deze wedstrijd bezig is. Nou, weer een keurige sprong. Alleen hij komt net lekker achter die stok bij. inderdaad voor de lijn. Ja, en dat kost het meters. 14 meter 32. 14:32 voor Ja. Susanne Mulder. Staat op plek 3. En daarmee mijn stip op het derde plak bij de Famkes. Ja. En staat op dit moment met één been op het podium. En daar dus nog 1 ronde te gaan. Sigrid Bokma, zullen we dan. 15:44 en daarmee laat Sigrid gewoon onder leiding. Ja. Van Marit van der Wal, 15:31. En dan hebben we Demi Groothedde met 14:63 en Laura Maier met 14:59. Dat bij de vrouwen. Je dus Roy Veles. Kan die nou orde op zaken stellen? Nee, dat kende net. Oeh. Roy Veles. Tenminste, Nee. nee. Nee, die liet het erop aankomen, hè? Ja, Nou, dan wordt het er in die nog spannend. absoluut. Verrassend Germ Terpstra bovenaan staan. Ja, nou kan Germ toch een beetje beginnen te hopen daar, bij de jongens. 16:07. Die mag nog 1 ronde overleven. Ja. Het derde plek blijft op Roy Veles. Nart Broosma, 20 staan en Santer, maar hij viel natuurlijk de hitte adem van een heel peloton toplippers in zijn nekken. Wil we je zeggen naar Sigrid Bokma, pakken we denk ik Nart zo meteen op. Naar Brandsma. Staat dus op 1 met 20 Ja, seconden. Sigrid Bok maar goed bezig, hè? 15:02, 15:44, mooie opbouw. Zeker. En de webtitel was er nog niet. Ken ze die stok nog een keer? Nee, nou keert de stok echt wat te veer. Nou ja, goed, ze kent natuurlijk ik wat wagens. Ze stiert 4 onder leiding. En als je die bonussprong voor de mij pakken in die treden, dan is het helemaal mooi vanzelf. Maar daar komt het net van. Nart Broosma, de beste seizoenprestatie van dit seizoen in Friesland is van hem. 20 meter 99 in Burgum. Jacco de Groot, het vierde sprong. En Rian Bazik, Rian Baas 21:05 in het Hollandse kampen. Jacco de Groot het hier 21:56. Het zou toch lekker wezen als die 21 meter er nou. Er is nog een vrees die 21 meter hel had. Nee, nou, dit hier nog net. nou weer in zijn geval een centimeter, maar toch. Ja, Maar heeft de stok wel op een goede punt staan. daar komt Nart. Lekkere oor in. Heerlijke ijsprong. En dan stiet die stokjes is de 4, want verder markeert er heel weinig aan. Maar zit daar nog En dan wordt het dus ouwaarts zien. uitgangspositie. Is dus nog niet een NFM-titel. Ja, Goeieneis is, hij zit nog steeds op kop, maar Ja, dat is zeker het goede ijs. het mindere ijs is dat die glasbakken nog 2 keer maaien. Ja. En dan hebben we toen Thomas van Midden, Wouter van Midden en Jacco de Groot. Is daar de volgende. En bij de junioren. Daar Een spannende wedstrijd. En een goede wedstrijd. Met Mark van der Horst. Nou, gauw omklaaien, Nart, opwarm je en dan Met nog 18 1 keer meter knallen. 18.
Want we groeien starig, maar zeker naar de eind van de wedstrijd. Demi Groothedde staat dan dus klaar. Demi Groothedde is op dit stuit de nummer 3 in de categorie vrouwen, maar die 1463. Gaat steeds een beetje naar links. Maar dat ging al een stuk vlotter dan haar eerste sprong van die 1358. Dus echt die is dwaande met een mooie curve. En als je elke sprong een meter verder ging, dan komt ze nou over de 15. Ja, het moet even slaggen, het moet er even niet zitten. En ze ligt natuurlijk op brons. Maar eerst zeggen we bij de junioren. Maar nu inderdaad niet, is een beetje wild. 18 had er noteerd in zijn eerste sprong en daarmee zit hij voorlopig nog altijd op het derde plak op brons. En daar gaan we verder met Wisse Broekstra. Maar wat kan Demi Groothedde? Van Rutger Haanstra natuurlijk de benen heeft. Kan die nog eens een keer een einde bij lepen? Nee. Iets te volle risico, want ik bij haar een lekkere pittige oor in. Dat je denkt van blikse kaarters, wat gaat hier gebeuren? Maar ja, de polster krijgt de 14. Dan kreeg hem net een derde punt. En je moet nou ook risico's nemen natuurlijk. We springen nou echt om het eremetaal, om de gouden, zilveren en bronzen en de wemhangertjes. Ja, 7 sprong had je niet meer. Nee, er was nou risico in. En het geldt natuurlijk ik van Marit van der Wal, die het wel eens wat verder stiet, maar 1531 haar keurig plaatste voor de laatste fjouwer. En wat kan Thomas van Midden? Nee, die kan hem net verbeteren en die blijft dus bij 1884 op het 8e plak staan voorlopig. Ja. En op de middelste batter, daar ben ik heel benieuwd, want hij mij toch wel een beetje dankbaar wezen dat hij op het nipperke nog in deze finale groep kwam is. We hadden Wisse Broekstra met die 1805 nog krijgt mij naar de finale. En dus 2 kansen om zien te letten wat hij echt kan. Ik bedoel, als je bij de jonkjes al 20-22 achter jou namen had. Ja. En die moeten pas echt al eens een jongetje 92 bij de jonkjes. Ja, en dit hier bij de junioren op zo'n jullie. Een jochentje 99. Dat bedoel ik. Ja. Dan weet je wat er mogelijk is, maar het komt er nog net uit tot nota. Nee. Maar ja, bij Wisse Broekstra is het extra. Het hoeft echt maar 1 keer te lukken en dan is er een wereld zijn voort. Ja, zo sterk als een beer dat er even die stok op het goede plakje heeft. Een van En de die stiet vlugste stil. onrennen van het hele peloton. Ja. Dan komt het vervolg, dat klimmen, die uitsprong, ja, dat Maar is die wel stok, meteen, die maakt er ook door. Nee, die helpt het derde punt nou bij lange nee net. Nee, En dan maakt het er het spannend voor hemzelf en voor ons. absoluut. Het water voor Wisse Broekstra. En weet Rutger Haanstra dat het zo... En dan is Marit de volgende. De grenzen op. geleden natuurlijk bij de jongens. En de mooiste bloemen groeien aan de rand van de afgrond natuurlijk. Maar ja. Niet NOM kunnen Marit verraste vriend en vijand en zichzelf ik zeker terug hier op 30 juni tijdens de allereerste wedstrijd van het vierliepseizoen. Santje 08 te springen. Eigenlijk net eerst maar een soort training, want ze werken momenteel helemaal in Eindhoven. Ja. Ja, dan kan je net meer Altebot trainen. Maar het plezier is er wel, dat straalt er van nou. En komt dat er nou uit? Smaait goed erop. Ja. En nou kunnen ze meters pakken. En daar hebben we een dikke 16 meter. Ja, prachtig. En daar slaagt het eindelijk weer eens van Marit van der Wal. Want daar had ze de oren een weekend wat zin onhikt. Maar die voeten slingeren heerlijk trono. En dan is ze, ik voort een bloed eindvoort. Ja, die deelt wel even een tik uit nou, hè, richting de concurrentie. Natuurlijk. Want dan zeiden ze het al, ze iepen het seizoen met Santje 08. Nou, daar was verleden die een Nederlands kampioen mee Ja, werd. klopt. Wouter van Midden. Wouter van Midden. Nou, komt wel heel heeg, maar wat briek, heel briek. Die gaat richting tribune. Dus En bloed aan mij op het zondeplak staan. Goh, wat komt er op het boord? Zag ik het goed? 16-0-3 nevens mij voor... Maar dit is natuurlijk een hele mooie afstand. 16-0-3 van Marit van der Wal. De eerste 16 meter is een feit. En zij pakt de leiding over in de categorie vrouwen. En daar is ze, hoe gruwelijk bleef mij. ja. En terecht. Ja. Even een dipje gewoon.
Maar dit is echt een fantastisch moment om het de drieën weer op te pikken. Ja, want ik zit even te zien in de historie, maar Wendy Helmes die sprong in 2017 tijdens de editie van de NWM 16:44. Dus die had ooit krekjusjes vierde sprong. Oké. Maar die 16:03 Dat is is een natuurlijk... NWM-record. Ja, dat zijn NWM-records die we hier hebben. Ja. Wat dat betreft, Jacco de Groot, die het nou... maar eerst even Rutger Haastra, even die eerst even... want Rutger is die tweede op de... Nee, Rutger is de man die het onder leering giet. Een jongetje 44. De verrassende leider, hè? En het zo mooi was dat hij de druk op Reinier Overbeek houdt natuurlijk. Terwijl er misschien nog een beetje bij te is gaan. niet correct. Ja, Nee. Nou staat de stak te 4. Maar ja, voorlopig nog niks aan de hand. nee. En Overbeek maakt daar eerst toch nog maar eens even nog heen. Ja, wat dat betreft bij de jongens en de junioren een beetje hetzelfde verhaal. Hè? Ik bedoel, Roy Velers bij de jongens en Reinier Overbeek bij de junioren binnen 4 wordt de best. Het is eerlijk mut wij wijzen. Het kost wat moeite als Friesen om dat te zitten. Maar, Nou ja, de klas apart. liggen net. Dus, Nee. maar ik dat ben maar meesken en die topvorm is er nou net. Laura Maaien, kan die nog wat aan? Ja. Nou, het shot er dreigend uit, maar het gaat een eind uit koers. Maar ik kijk even naar het derde plekje, 1463 voor Davy Grootherre. Ja, dan zie je eigenlijk, als die sprong van Marathon daarvoor just, hoe makkelijk Marit 4 springt. Ja, Hoe er weinig van te dwaan. Polstak een bloed uitvoert. dat is een heel stuk stakhoer. Ja, Het zal wel weer 14,5. Hier ben ik wel heel benieuwd naar. De kopman van de Hollanders, Jacco de Groot. absoluut. Kan die de 21 meter nog een tikje? Ja, ze doet het wel. Nou, nee. 74. Die dringt de spanning echt naar Ja. het uiterste toe. Want, jongen. En omdat Jacco straks ik als allerlaatste springt, hield ik voor Reinier Overbeek en ik voor Theo Roy Velers. Sopma en Arne Galema. Ja, zit er wel degelijk. Ja, Goed werk van de cameraman, dat hij dat even goed in de gaten houdt. die zorgen toch echt mij enige verwondering dat het echt net bij Jacco de Groot altijd zomaar even gaat. Nee, daar kon ik wat druk op. Op de middelste schans. En dan is Philip ik op een of andere manier een beetje een psychologisch spultje. Ja, wat is het antwoord van Reinier Overbeek? Ja, hoe komt het De erop? tapfavoriet bij de junioren. 1945. Hier komt Had hij het antwoord op die vierde sprong? Ah, nee, ja. Ja. Nou, dit wordt spannend. Oei. Ik vond hem wat hastig Ja. bij de uitsprong, want daar zien we nog haast een slagje in. We zijn het van Rutger, maar daar hebben we nog een reden Ja. voor. Maar hij giet wel mooi rug. Hij denk kan ik. volle rechter en ik denk net dat het er heen is. Ja? Nee, heel erg snel. Altijd als dat baltje nou wel goal lijkt. maar hij leert een slag Dan in. is het en de waarom? min, denk ik. Ja, misschien bij wij er Verder is, maar toch een beetje als pro-Friesen Dan wel. hebben we nog een hele spannende vierde ronde. nee, inderdaad. 19 meter 17. Jongetje, Santje. Ja. Ja, het is wel weer een bloed, hè, maar Zeker. het is net verder. Tweede staan met Nee. 19 meter. Nou. Zo bloedt het boeiend, zo bloedt het spannend. Laatste sprong aan. Maar kan er nog van alles gebeuren in de laatste ronde? Alles kan Dat er is een opkomen. cliché, maar het is echt zo. Want er is nog niks, maar dan ik helemaal niks zeker in het 1 categorie. Ik ken aan het 1 kampioen aanwijzen dat ik denk, die het hem. Maar het, zegt je 0-3, dat lijkt het goed. Maar ja, Sigrid Bokma had bijvoorbeeld ik een PR van Santje 08. Ja. En is ik lekker op dreef. Dus daar kan ik nog van alles gebeuren. En bij die senioren, ja, daar kan eigenlijk alle 8, die kennen van de stunt zwaar hier. Maar goed, de 20 van Nat Bransma, die stiet natuurlijk wel lekker. Zeker. Jacco de Groot bij de senioren heeft in 2013 het NWM-record. Dus sprong met 21 meter 15. Dat is de eerste sprong ooit op een NWM-record. Nou ja, ik voorspelde een beetje jongen met door die 21 meter. En het is ik was zo jong dat je denkt, dit heeft maar de beste editie worden aller tijden. Bij de senioren. Ja. We wachten nou. Bij de Famkes, Lise van der Knaap. 20 meter 45. Sure. Zit er weer goed in, hè? Ja. Zit er weer Ja, goed ja. in. En die, Ken de sprong net helemaal uit. Misschien justjes te min tijd. Maar staat nog altijd op het Tweede tweede plak. plakje, het zilveren plakje. En daar is het dus even spannend voor. Ja, want het 14,49 om 14,88. Terwijl Isbrand Galema een valse start maakt. Die gaat even weer om. Nou, dat zien we net zo vaak. Wat er precies. Nou ja, staat op zijn plak voorlopig, maar een jongetje met een jongetje. Ja,
En dit is een alles of niks poging. Dat zal Dat het zei zeker direct wezen. dit seizoen. Voor Isbrand Galen. Daar komt Verder alles al won. Hij wil graag alleen nog even die ultieme sprong. En welke kan gaat het nou uit? Oeh, hij verbetert hem aanmerkelijk, maar Ja. het is net genoeg. sprong van deze En toch kan hij wel zien waarom zien op een crazy wedstrijd. Hè? En je van zien beter dit seizoen. 1893, 19, en ik denk dat dit verder is. Ja. Nee, goed hebt. Maar ja, Maar voor de haardprijs is het net genoeg. nee, van de top 3 zit het er net in. 2021. En de poetst nou Rian Baas de pols op. Maar ik denk het eerst naar de Famkes gaan. Hanneke Wester, het fietje achter. Oh, we pakken eerst Thomas van der Goort volgens mij. Ja, Thomas van der Goort. Zo. Oeh, die misslag dat hier er net. Nee, Bij mij loopt er de stok ik breek. Maar hij had een topday. Dik persoonlijk record, 15,75. Maar hij eindigt op het 4e plak. ja, En Germ dat zij in ieder geval het podium zullen gaan betrainen. Alleen Nou, Hanneke Wester zit klaar bij de Famkes. Ja, stiert eerste met 14,88. Thomas wordt vierde. Hanneke Maar ja, zal er nou wel wat bij gaan willen? ik ben eigenlijk wel benieuwd naar de laatste. Dat weer trekje meter 60 van Lise van der Knaap. Die bloed is op 14,49 staan. Pakt ze, heeft ze misschien wel die genadeklap uitgedeeld. En dan komen nog Inger Haastra, Susanne Mulder. Ja, die 14,88 is tot dit van Famkes. Ik te biljeppen. Dus het zou goed wezen voor Hanneke Wester om over die 15 meter te knallen. Dan deels toch ik even psychisch een behoorlijke tik uit. Met die 2045. Maar toch op maar eens. Daarna 2041. Hanneke Westert, laatste finale sprong. Ken daar nou wat bij? Hanneke Westert, nee. Bom uit 3 ging. 14,88 is nog altijd haar eerste afstand, de leidende afstand bij de Famkes. Maar er komen nog 2 kandidaten achter haar aan. Meisjeskampioen wordt van de NWM 2021. De polstok bij Waar de wie laatste senioren. Famkes kampioen van 2 De jaar. druk ligt bij de anderen. Hanneke heeft het gedaan. Wat Dat ze wie Femke Rispers, 14,84. En nu 14,88, dus dat komt weer in de buurt. Zijlstra. Maar bij de senioren, de man die het zo geweldig op dreef is. 20,44, 20,41, jochentje 50. Ja, Rian topserie. Baas. Ook voorbij die 16. Wilst Isbrand Galema nog haast die 20 meter onticket. Nieuwtje 93, maar ja, dat brengt hem op het 4e plak voorlopig. Rian Baas dan. Kan Werd hij voorbij? leeg in die Rian polstok. Baas, nee, Ziet er, niet nee. Hij staat op de Die derde bleef plek. steen Ja. op 2045 en voorlopig is dat goed van brons. Want het derde plekje is ook... Maar Just die onder mag- gedreven niet, ik nou er in het wetter komt, hij hier meer won. En dat wil wel leer natuurlijk. Hij ligt op 2. Michiel Seelstra. Nou. Wat jammer. Correct net hoe de punt, zegt je 0 zo aan. Staat voorlopig nog steeds op zilver. Ja. Maar Ja, weet goudgarantie. ik dat er nog een Roy Velers straks komt. Precies. Maar die is in elk geval verzekerd van eremetaal, Ja. want het is minimaal brons. Klopt, Frederik. Hartstikke mooi. En 2 PR's hier in de finale van het Heidenskip, dus die had een geweldige dag hier. Ja. Wat kan Inger Haastra op haar thuisscoons? 14-0-1 noteerde ze. Voorlopig op het 4e plakje. Zit er nog een medaille in? Dan maakt ze in elk geval verder als 14-32. Dan had ze brons. Ja, ze won 3 van de 8 wedstrijden. Maar 15 meter 18 dus op zo'n juli in Drielst. Als echte punt. En dat zou haar nou goed uitkomen. Ze sprong van de 15 meter. Nou, Inger zit er wel Haastra. goed in. Ja, Zit zit er er wel netjes goed uit. in, maar Inger het ze Haastra. nog tijd. Nee, dat het ze net. Nee. Maar wel een mooie wedstrijd leert je. Ja. Die 14-0-1 had heel skoft de leidende afstand west. Maar Maar het rechte spoor was er even niet. ik vrees voor haar dat zij op het 4e plakje staan blijft. Wolfinale dus, maar geen eremetaal. Nee, Sietse Bokman. ziet ze bok maar. Nou, ziet ze Bokma, ja, dan denk je verdorie 2024 ik koos een kans gehad. Ja. En met 2 centimeter al, je hebt er een naar Bronsma. Precies. En dan mag je nog een keer. Ja, dan moesten we je helemaal weer opnieuw opladen. Werd hij tweede. Ook toen tweede. Met 20 meter. Voor de kant, hij is lekker bezig. Hij is in vorm natuurlijk. Het is Hij een had al bloedetijn. zijn dit hier ook de 21 helje en ik denk dat het kan.
Ja, Sjoen de vorm die er etaleert, kan hij die 21 onrijden dit hier. ja, Maar kan het nou? Zo wel perfecte timing. ja, wezen. dit zou super wezen. Springt het ook lekker in die Friese trui van Sitse Bokma. Hij bent te snel, hij Hij bent te gaat te snel. vlug. Hij gaat te vlug. Ja, Ja, zeerlijk stijlvol, uitsprong, maar maar- hij blijft stekken op het tweede plak. Prima wedstrijd. Ja. Maar Te leger in, Frederik. ja, Ja, en dan gaat de stok de hut en dan kun je er net in onklimmen. Nou, wat kan Germ Terpstra? ja, mooi hè. Maar wat Briek. De verrassende leider bij de jongens. Nog altijd. 16-24 noteerde er niet correct. 1625. Zal die zelf ook niet heel erg te Minimaal zilver, maar Ja. misschien. Maar ja, Wordt goud. daarmee de NFM-titel. En bij de Famkes krijgen we nou de eerste ontknoping van de jong. Want het wordt of Susanne Mulder of Hanneke Westert die de NFM-kampioenen worden giet 2021. Het Joske giet uit. Heeft de Roy dat nog niet gedaan. Dus het zilver En dan hopen we dat de cameraman hem ook pakt. wordt het wel Bij de Famkes. Susanne Mulder dus. ook voor hem spannend. Ze kwam tot 4 meter en 4,32. Luidt hem mooi op dit stuit te redden. Moment van de waarheid. Maar ja, 4,88 is ik voor haar te beleven. Maar ze Nee. redt het net. En dat beschut dat Hanneke Westert, jawel, die wint hier de Nederlandse vierde manifestatie. En dat is Dan is mooi. het zilver voor Lisse van der Knaap. Echt prachtig voor haar. Met haar beste seizoensprestatie van 14,49. Ja, En dit is Susanne Mulder die het notenwettergeet. Pakt nog wel degelijk het brons hier bij de Famkes op het NFM in het Heidenskip. bij de senioren dan Daniel Kluistra. Ja. Het een PR van Jochentje Fjouwer en Zontig. Kwam je uit het Jochentje Fjouwer en 30. Persoonlijk zag ik hem net in de buurt komen van die 2024, 2027. Maar goed, ze is nooit. Er moet er al iets wonderlijks gebeuren, maar hij is net onaardig bezig. Hij is voor hemzelf uitstekend bezig. En ik dit shut er natuurlijk technisch goed uit. Ja, Ver een aardige sprongje, maar net 4 genoeg. Je wil natuurlijk altijd meer. ik heb de indruk dat er wat te let realiseerde. Dat is toch wel degelijk goed doen. Ja, in Polstak moet je proberen die stil te klimmen. En dat brengt u bij de ontknoping bij de jongens op de middelste batten. Want Ja. daar staat Claire in het gele tenue. De leider van de Hollandse Polstakboom, Roy Velus. Staat voorlopig op het derde plak met 15,84. Reinier Overbeek in 2017. Maar had 4 en 4 wij het heegste persoonlijke record achter zijn namen. Komt tot er uitjoert. Pakt Roy Velus alsnog de NFM-titel of Of toch Roy Velus. Roy Velus? Nou, Roy Velus, nee. hè? En dat is een heel verrassend podium. Nou, Want Gerrit Terpstra wint hier de NFM-titel binnen, jongens. ja. Hij won Michiel het. Zelstra wint je het tweede. foto gedaan, dan hadden we Germ waarschijnlijk niet allemaal veel En de grote favoriet Roy Velus, die mag je genoegen nemen met het brons. Hij wint Sigrid Bokma. Ja, en Roy Velus Kan die nog een onval doen op die sprong van Nou, Marit van der Wal? nou. Zit ver heeg in de stok. ja. Maar het Correct net. balsje leidt te 4. Want we moeten natuurlijk voorbij de 16 Springt een meter. topwedstrijd. 2 keer al over de 15 meter. Gaat hij te Ja. veel uit de richting. Maar ja, Dus op als je dan zilver. in Marit van der Wal bio in de competitie gaat. Ja, dat ken ik is drie net wezen. makkelijk. Nee, precies. Dus ja, Goeie wedstrijd van Sigrid, maar krijgt net genoeg voor goud. nee. En dan gaat het dus tussen Demi Grootherden, Marit van der Wal of Laura Maaien. 15 meter precies. Voor het goud dan. Op een hele goede tweede. Maar wat een verrassing, die Gerf Terpstra hebben de jonkjes prachtig. Hij won dit hier nog geen wedstrijd. Hij sprong een prachtig PR. Van Maar toen nog Santje 63. Arend Ja, Veenstra in de finale. Maar dit is een echte prijs, hè? ja, naar het Brouwersma. Op de Grote Batten. Bij de senioren. Junioren. Wil Sigrid Bokma voor de derde keer 15 meter springt, jong. Bij de vrouwen. Ja, Dus echt een topwedstrijd had. en naar het Maar ja, ik denk dat naar het vooral weet van ja, 20 is mooi, is prachtig. Maar oh. Die twee broers van Midden en die En Jacco de vooral- Groot. vooral die de Ja. Groot.
Maar goed, hij had het worst in. Maar kende zelf er nog een beetje. Het zou toch lekker wezen. Ze hebben nu die 21 meter naar. Dat zou toch lekker wezen. Finale sprong van Nart nee. Bransma, maar ik ben bang dat dit te vlug is. Nee. Mooie stijlvolle sprong, maar het giet alweer correct erop. Goeie wedstrijd, Ja, maar net excellent. Hij staat nog wel steeds op nummer 1. En het zou maar nog wezen kennen natuurlijk. oh zeker. En de afstand die, nou ja, die is prima. Er keert niks aan. 20 70. Maar goed, het wordt nog wel even billen knijpen. Dat moet duidelijk wezen. Nou, het komt weer een metertje Winterberg, 19 meter 7. Overal kunnen we in elk geval melden dat het kwalitatief een sterke wedstrijd is. Ja, In de breedte 4 sprong. Brandsma Maar de echte vierde uitschitters hebben we nog net zien. heeft op zo'n record van nee, die echte. De echte topuitschitters. Dus ook hij is in staat om die 1945 te bedreigen van Rutger Haanstra. Demi Groothedde dus. Ik had Frammeske bij de Frali. Maar er staat ook een juniorenkleer. Oké, wie pakken we als eerste? En dat is Mark van der Horst. Ook daar de spanning. Maar ik Dus denk dat Demi Etienne. als eerste mooi. Bij de dames. Ja. Van alle 13. Over het algemeen een prima oor in het. Nou ik weer. En dan sterk in die stok zit, maar de stok juist te 4 zetten het. En die giet dus Marit van der Wal net Demi misseerd van. Groothedde ook dat zij vierde bloeit en het podium dus mist. Ja, een Fries podium. Nee, ho ho, Laura Maaien in natuurlijk. Net van het Frieske kamp. Mark van der Horst. Kan die nog een gooi doen naar die topafstand? Mark van der Nou, Horst. nou. Die, nee. Loopt hem toch uit koers. En zit in de wachtkamer. Hij stiert voorlopig treden met die 18-18 in zijn eerste sprong. Maar hij weet dat Wisse Broekstra, die naar hem komt, uiteraard een gooi doen zal naar die topposities. En hij mag dus vrezen. Ja, en zo begint het er goed uit te zien Ja. voor Marit van der Wal. Dan zou dat haar eerste NFM-titel betekenen. Maar goed, Laura Maaien heeft het laatste woord. Ja, want dat viert je wel eens. Marit van der Wal. Op grote wedstrijden is ze er lang net altijd, om het zo maar te zeggen. Daardoor had zij ik een NFM nog nooit won. Nee. In haar hele lange carrière de NFM nog nooit won. Thomas van Midden. Alles of niks voor Thomas van Midden. Nee, En hij hij wordt de redt hut. het net op. Het is wel een aardige sprong nog, maar net genoeg voor het podium. Nee, dus die kan naar het futstrepen. Het zijn nog 2 man die hem dwars zitten kennen. Wouter van Midden en Jacco de Groot. Nee, want dat is altijd het probleem met Marit. Hij zet zelfs wel eens de limiet. Ik zie zelfs wel eens voor 2-3 keer dat ze de limiet van de finale net helft. 4 meter, dat kan Marit springen zonder polstok. Maar dan wie ze de hele beetje aan het omgrieën in die 3 pogingen. En dan sprong ze gewoon de limiet net. Net van niks, de blijdschap, hè, die we Ja. zeggen. Eerst al bij die 15-31 van, hé, ik ga de finale hellen. En toen voor die 16 meter van, ik sta in. Ja. Ja, Er misschien is wel in elk totdat ze... geval die psychologische drompel is er oorheen in elk geval. Ja, en misschien wel totdat ze minder traint. Wat Ja. vrijer erin staat, Precies. minder hoeft. Beetje, ja, Het beetje kan leger wel in de eens holle. een goede uitwerking op haar. Minder druk viel ze van haarzelf. En wie weet wat er dan nog in Wisse zit. Broekstra en Marit van der Wal. 2 toppers. Het wordt Wisse Broekstra. Ken die nog naar het podium daar? Wisse het Broekstra. is een nou lekker ken die nog beetje, naar hè? het Het is een nou podium lekker daar? beetje. Daar komt Zo. Wisse Broekstra. Zo. En... Ja! Hij die giet er gaat hoe er hinnen! Ja, hij giet er hoe hinnen! Wat verdikke, dan gaat die lat omheen. Ja! Hij perst werkelijk alles wat in het leven zit, perst er de moeder het baltje in. Als dat baltje goed luidt. Dit jongetje een hele meter Ja. afkrijgt net. Jongen, Ja, hij is ik zo jongen, blij jongen. omdat er shit dat er het baltje voorbij is. Maar dat het je een paar keer. Marit van der Wal. Kan die er nog wat onvers plakken aan die 16 Ja. meter? Weer een goede sprong. Maar ze verbetert haar net. Nee. Maar wel een brede smile, want zij had een prima wedstrijd. En Wisse Broekstra, hij flikt het. Nieuwtje 52. Ja. In Jochentje de 12. allerlaatste finale sprong. En die zet dus de hele juniorenwedstrijd op een hasses. Ja. En dat zou natuurlijk knap wijzen voor de hier nog actief bij de jongens. Test. Ja, van mij ben we weer in de lucht. Wat een lege accu, dat kan gebeuren. Even op een noodaggregaat. En dan zien we hier naar Wouter van Midden.
Nart Brandsma wacht natuurlijk rustig af. Dit het wit. Persoonlijk record van 2084. En het baltje luidt op 2070. Dan moet dus wel alles kloppen bij deze Wouter van Midden. Want er derdoor heen gaan. Maar waarom zou dat niet gebeuren? Waarom? Nee. Dreiging. Jongen. Ja. En dan leidt de Grutte Reinier Overbeek bij die Union geworden op het derde plak. Ja. Voorlopig, hè? Precies. Want dit zal hem prikkelen. Maar Ja, dat eerst is voor maar de Rutger Haastra Haastra natuurlijk nog. Die heeft nou de polstok. Als eerste steen deze Rutger Haastra. Ja, die zal toch even schrokken wezen van die jongetje 52. Het is maar zo'n luttele centimetertjes. Maar het is wel het verschil tussen een goud en een kroos. Of een, overigens ik mooi, zilveren NWM-hangerke. Hij had nog een sprong, deze Rutger. En hij had een PR van jochentje 84. Baltje op jochentje 52. Hij shut even naar de zijkant. Maar er werd even online. Wie giet er als eerste? Maar ik denk dat dat Rutger is. Goh, dan spring je op de NWM Njontje 45 en dan steen je gewoon tweede. Ja, dat is iets wat frustrerend. Maar je hebt nog een sprong. Je Maar hij kan het mij nog nog. rugloeken. We kijken naar Rutger Haastra. Prima Die hoor nog in. een keer pieken. Rutger Haastra. Ja, die kan nog een keer pieken. Die kan nog een keer pieken. Oh, maar die priek. Koers. Oh, wat zonde, wat voor zonde, hem, wat zonde. Wat zonde, want wat weer er vierkam. Wat zie je die lekker in de stok. Goh, wat een spanning en sensatie in de Ja. juniorengroep. Wat meidje die er een mooie Ja, wedstrijd van. fantastisch. Bij de vrouwen. Sjogge Wenij. Laura Maaien. En die blijft treden. Ja, En dan gaat de eerste keer in haar historie de titel naar Marit van der Waal. Ze stiert er bij de vriendinnen. Bij Pakenbeb in de buurt. ja, geweldig. Sigrid Bokma pakt heel mooi het zilverjeren. En dan is dit toch wel een knappe prestatie van die Friese vrouw hier. Ja, absoluut. Ja, en dan zijn er nog 2 deelnemers die het feestje van Friesland verstieren kennen. Ja, Want de beide kopman, Reinier Overbeek bij de junioren en Jacco de Groot bij de senioren, kennen je samen nog goud kapen ja. En voor de Friesenwij. oor, Frederik, is het succes ik echt ongekend. Want dan hebben we 4 Friese kampioen. En dat Zeldzaam. is echt Jacco zeldzaam. de Groot. Maar Alles of niks voor Jacco de Groot. Oeh, hij moet ervan werken. Hij moet ervan werken. Ja. En ik denk dat het hem te volle... Nee, Nee. hij redt het net. prachtige overwinning van Nart Brandsma. Dit je de NWM pakt. Goh. Nart Brandsma, die Ja. flikt het toch, hè? Absoluut. En wat zal Sietse Bokma dan zo Ja. op 2 centimeter, want die is veroordeeld tot het zilver. Echt een fantastische wedstrijd. Ja, Nou, Reinier Overbeek had het lot van alle Hollanders in handen. Komt er nog een gouden medaille voor de Polstokbond Holland of gaan alle titels naar de Friesen? ja, dat is de vraag. Want dan litten we hier als Friesen wel echt een enorme... Reinier Overbeek. Oeh, Nou, gaat die Rielke nou, nog? Gaat nou, die Rielke nog? Nou ja, die had hem. Ja. Oh, Hij ja. flikt het. En dan ben je wel een klasbakje, hè? Ja, ben je toch een coole Want kikker, dus ja. die geen kinderachtige afstand van zijn neus. Nee, Hij stiert redden en hij flikt er omheen. ja, Grote klasse. Dit gaat oer de 60, denk ik. ja, In de alter ja, ja, 90 ja. meter 92 zelfs. Ja, respect, Oh, absoluut. wat zal dit een zwierte oerwinningsmeidje voor Reinier Overbeek. Want hij hier maximale weerstand van Rutger Haastra eerst met die 44 en toen nog Wisse Broekstra met die 52. Ja, Maar hij bleef cool. Hij flikt het in de allerlaatste finale sprong. De laatste wedstrijdsprong zelfs. Maar 92. Ja. Wat hebben we dan een wedstrijd, jongen. nou, dat kunnen we wel stellen, Frederik. Absoluut. Kwalitatief heel hoog niveau. In alle categorieën een hele mooie kampioen. Maar 4e afstand. Ja, een fantastische wedstrijd. Ik ken net hoe is het weer een puntje van de stoelwedstrijd. En, ja, het hier natuurlijk ja, fantastisch wist. Ik zeg, het is 4 Friese kampioen die er heeft. Maar de vier manifestatie. Nou ja, het werd dan uiteindelijk fjouwer vooruit. Maar dat is een heel mooi resultaat.
En ja, hoe 2 weken dan is toch weer de livestream de Twakamp. Nou, ik moet zeggen. Dat wordt weer op voorhand al smullen. Ja, want dit verrekent om spanning natuurlijk. Ja, want de laatste jaren... De Hollanders dus de baas. Ja, bij de Hollanders dus de baas. En ik denk, joh, als de afstand optellen zo is dat we het won hier. Zullen we voor de volledigheid nog even 1 keer de prijswinners nemen? Ja, dat is een goed idee, denk ik. We beginnen bij de categorie Famkes. Daar is op het eerste plak eindigen en dus kampioene Hanneke Westert. Zij wint met 14,88. Het tweede plakje weer daar voor Lisse van der Knaap, 14,49. En het brons is daar voor Susanne Mulder namens de PB Holland met 14,32. Dan de jongens. Daar hebben we een prachtige Friese winnaar in de vorm van Germ Terpstra, 16,25 meter. Michiel Zielstra, hij was tweede, 16 meter zoon. En Roy Velus, hij was derde met 15,85 meter. Ja, gaan we terug naar de junioren, naar die klasse die het zo fantastisch smullen waken met die 4e sprong in de finale. Daar gaat de titel in de allerlaatste sprong van de hele wedstrijd naar Reinier Overbeek. 19,92 meter. Hij wit krek nog oer Wissebroekstra heen met 19,52. Die pakt het zilver. Ja, en Rutger Haanstra die het echt prima met 19,44. Maar het is slechts brons. Ja. En bij de vrouwen, daar hebben we Marit van der Wal, die dan eindelijk haar allereerste NWM-titel opeist. Met een prachtige afstand, 16-0 voor Sigrid Bokma, 15,44. En Demi Grootherde, zij was derde en wint het brons met 14,63 meter. Ja, dan blijven natuurlijk oer de senioren, de topklassers. En daar gaat de titel toch naar Friesland, naar Nart Bransma. Hij flikt het met 20 meter 77. En dat is maar 2 centimeter verder als de nummer 2, Sietse Bokma, met 20,74. Derde plak gaat naar Rian Baas, de regerend Nederlands kampioen. Die komt dat 20,45. En Jacco de Groot, ja, 20,44. Die hier gewoon het 4e plak en Precies. valt boeten het podium. En Ja. dat mij toch wel een verrassing neemt worden. Nou, dit belooft wat. Als dit de opmaat wordt voor de tweede helft van het seizoen, werden we nog een Twakamp krijgen. En natuurlijk nog een Nederlands kampioenschap in Burgum op de recordskansen. Dan wordt het op voorhand al smullen, want de klasbakken laten alle zien dat de vorm er is. Hendrik Murk, de 31ste editie van de NWM. Hoe zoest die omschreeuwen? Ja, hoe zijn we die omschreeuwen? Nou, ja, als heel mooi. Vooral heel mooi. Ik bedoel, prachtige wedstrijd. 4e afstand. Heel mooi. Zo zou ik hem omschreeuwen willen. Waar hier dit toch, juster, dat striem in en waar, die huddebuien, dat we zo'n wedstrijd hier afwerken konden. Wij gaan jou lotgenoot maken van een hele mooie editie van de Nationale Philip manifestatie hier in het Heidenskip. De 31ste, 4 Friese gouden winners, 1 Nederlandse winnaar. Wij zoen ze heel graag ont de volgende keer. Wat u is onbelangrijk, wordt dat de Twakamp invlist over 14 dagen. 14 augustus. Van nou bedankt voor het zien en graag on te oren keer.